Het is weer vreemde midden, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij een nagel... Dat is het. Ja, oh, jij mezelf net. Jongens, even de koptelefoon goed. Dat het kind wat aan mij onbelangrijk, dan kan ik dit programma gewoon beginnen. Zet het meestal keer. Welkom bij Noorderwien Live, muzikale dwarsplein van Friesland. Ja, dat is een soort beroepsdeformatie. Je jezelf dan net op een koptelefoon hier en dan denk je, er is iets mis technisch. Maar blijkbaar werkt het al, ja. Leuk dat ze bij bent. Strijden worden lang muzikaal vertier. We zien het in alle hoeken muzikaal, jongen. Maar natuurlijk een soort meestal nog voor en achter de bar, want we staan stil bij het iPop Festival. Dat is over een tijdje, maar bij mij is de eerste NAM bekend, jawel. En het Vers Festival is dit weekend. Er spelen 2 bands, Juwert, Buis in de studio, die daar ik ben te vinden binnen. En Regina rent je rond mij een camera, maar dat doet ze aan vanwege de vlog. Die van Vlien Wieke zullen we aan ik nog even weer waarom heel je in de uitsturing. Maar doe hast nog wat oors bij die Regina. Ja. Nou, het is dus de week van de Hersenstichting, hè? En ik heb dus collectoron, maar die heb ik even een heel leuk verhaaltje bij. Just in januari wie ik aan het collector in en toen kwam ik bij de Tjerkedel, daar stond de dominee Jurgen van de Herik op Eems en hij zei, ik ga je een liedje. Nou, ik zei, als toen maar een zegen jouwt, dat de hele flat wat jouwt, dan komt het goed. Dus dat deed er. En toen ik de flat in en werkelijk weer bij Else door die het iepen giet, kreeg ik van de collector. Dus toen de kleer maar weer. Toen ben ik weer waarom naar het Tjerkenwest, want ze in een vergadering. Toen zei ik, nou, meesken, je hebt een goeie dominee, want de zegen gaat werken. Dus, maar ik zei, als de zegen nou weer trok je, doen we er nog een duit in. En dan denk ik neem een ek maar naar Noorderwien. Want de Hersenstichting, jongens, hier begint alles. Hè? Ja. Dus, en ik had er zelf wel een gevoel mee. Mijn mem had ooit een beroerte gehad. Ze shut Else weekend naar die. Ja. Dus bij deze mem, ik had nou zijn de groeten van uw mem, Janneke Venema. Ja, hartstikke blij. Ja. En we maakten er een mooie middag van, toch? Want toen had je weer toffe band. Hey, wij met z'n allen hebben een heel mooi mix, dat weet ik nou wel zeker. Best toch de komende dagen op paard met de collect of niet? Alleen nog van Jonnig misschien nog even, maar het leidt eraan hoe het hier uitrent. Ja, hartstikke mooi. Leuk dat ze best. Straks met de camera onderwijs. We gaan een heel soort muzikale gasten. Ik neem de heren mee. Nee, een gast die ik graag verschijnt in mijn programma. En Joert had dus in beide Swan, mijn naam. Jaap Mulder, met David en Ruben. Leuk dat ze best. Welkom. Ja, ik vind het hartstikke leuk hier weer te zijn. Van de week een mooi verhaal. Ik ken het net eerst heel goed. Oer Dien Boon eigenlijk, met Salens Kaaf. Ja, dat is een historische band. Het eerste optreden van die Goyim was in Skaaf. Ja. Lang geleden. Ja, 89 was dat. Dus daar is het allemaal begonnen. En het ligt natuurlijk in de oude Joodse buurt. Ja. En dat zijn heel veel verhalen, zowel in mijn familie, die ook met de jongens te maken hebben. En dat komt allemaal heel mooi bij elkaar in Salens Kaaf. Ja, prachtig. Mooi verhaal in de Leeuwarden Krant trouwens. Is nog helemaal te lezen. Wij zijn vooral voor de live muziek. Maar leuk dat je bij de Swan. Mijn naam is. Welkom bij de heren. Die Goyim, best ik paard. Wisselt tot elkaar wat oor. Dan we met die Swan en dan we met die Goyim. Nou kijk, ik woon tegenwoordig in Frankrijk. Ja. Dus ik moet... Heel mooi, Hagiet. Ja, het is geweldig. Ik zal het iedereen raden, maar vooral niet doen, want het wordt veel te druk. Nee, maar dus je moet een beetje goed organiseren. Dus het komt voor dat we inderdaad in de week 2 miljoen sons, 3 Goyim en zo'n beetje clusteren. Dan, Max de pro kilometers, denk ik. Ja, maar dat deden we altijd al. Ik bedoel, 50. Dat wist wel weer. Ja, dat is het niet. Ik ga hem in mijn hoorn. En voor de mensen die de radio volgen, ik kan het even omschreeuwen. Een prachtig mooie dubbel vinylplaat in de hoorn. Mulder en Sans die op voorkant. Die prachtige hoen. Hoe heet die ook alweer? Gaggio. Ja, Gaggio. Ja, het is een straathond uit Roemenië. Ja. Die we geadopteerd hebben. En ik vind het hem echt, hij verbeeldt iets van trouw en van geschiedenis. Ik dacht van, nou, we hadden die foto toevallig. En zei de jongens, dat moet erop. Het was niet mijn idee, het was Rubens' idee. Die moet erop, want dat is het goede gevoel. En de titel van de plaat zit eronder, Heritage. Hoe is die plaat eigenlijk, hoe dat zou tot stand kwam? Nou, we waren bezig met het programma Vaders en Zonen. Verhalen van onszelf. Ik als zoon, maar ik ook als vader. En die verhalen hebben we allemaal op muziek gezet. Daar hebben we 2 jaar mee getoerd. En we vonden echt van, hier moeten we iets speciaals mee doen. Een cd is makkelijk gemaakt. Ik wil
want dat vind ik eigenlijk met het begin van die Goyim hebben we eigenlijk een kans gemist. Ik had heel graag de eerste CD als LP gehad. Want het was zeg maar de laatste ontwikkeling van de LP. En die laatste LP's zijn geweldig en die eerste CD's zijn ruk. Ja. Dus het is eigenlijk een soort van Beetje goed maken. beetje goed maken. Ja, en hij klinkt echt voortreffelijk. Ja. En zo komt de cirkel ik waarom. Wij beginnen in Skaaf en dan met die Swan, ik werd al komen met de plaat dus ooit met die Goyim en uiteindelijk met die beide Swan hier in Noorderwind. Fred en Mickey, Die Goyim speelt vanavond ook in Schaven. Ja, precies. Daar wil ik even een berichtje in, meidje. Want ze ben jong dus live te zien. Ik gewoon met je trein of hebben we dan... We zijn met z'n trein en dan maken we een overgang met een nummer wat we gezamenlijk hebben. Die Goyim en Mulder Sons. En dan maken we een overgang naar die Goyim. Dus dat gaat eigenlijk naadloos over. Plaats, optredens, we krijgen er geen nog van. Ik nodig je uit om in de studio hier uit te nemen, muzikaal, jongen. Dus it's all yours. Welk nummer begin bij? De C. Live in Noorderwind. Mulder and Sons. Een kleine man met 3 jaar oud staat met zijn voetjes in de zee. Een lome branding omspeelt het strand en jij loopt met de golven mee. Een kleine stip aan de horizon, er vaart een tanker voorbij. Een zilvermeeuw zweeft doelloos rond. Je kijkt, je lacht naar mij. Zeeën, woeste golven, getijden, geen storm of bulderende orkaan die ik vrees, want ik weet dat jij altijd als een rots in de branding zal zijn. Een boei, een baken in de eindeloze zee. De zee Woeste golven, komt in beweging. geen storm Een golf zo of hoog, bulderende als je zelf orkaan. zou willen zijn. Want ik weet Gooit je dat jij en grijpt altijd je als een rots bij je in de branding zal beentjes. zijn. Kopje onder, Een boei, maar bij wonder een baken verzik in je de net eindeloze uit zee. De zee woeste komt in golven, beweging. geen storm Een golf zo of bulderende hoog, als je orkaan. zelf zou willen zijn. Want ik weet Gooit je op dat jij altijd en grijpt je als een bij rots je in de branding zal beentjes. zijn. Kopje onder, maar bij wonder Een baken vis ik in je de net altijd eindeloze uit. zee. De zee Woeste golven, komt in beweging. geen storm Een golf zo of hoog, bulderende als je orkaan. zelf zou willen zijn. Want ik weet Gooit je op en grijpt je als een bij rots je in de branding zal beentjes. zijn. Kopje onder, maar bij wonder vis ik je net op tijd thuis. De zee woeste golven, komt in getijden, beweging. geen storm Een golf zo of hoog, bulderende als je orkaan zelf die ik zou willen zijn. vrees. Want ik weet Gooit je om dat jij en grijpt je altijd als bij een je rots beentjes. in de branding zal zijn. kopje onder, Een boei, maar bij wonder een
vis ik je net op de tijd eindeloze uit zee. zee. Dank u wel. Het volgende is een nummer uit lang geleden, 1999, dat ik schreef en arrangeerde voor Die Goyim. Het heette destijds De Stranding. Toen wij een nieuw programma gingen maken, kwamen de jongens met dit nummer op de proppen. En dat hebben we in een nieuw jasje gegooid, in een nieuwe tekst van Vladimir Vysotsky. Het heet nu Gypsy Song. In my dream shine yellow lights, and in my sleep I'm groaning. Don't rush tonight, don't rush tonight. Wisdom comes in morning, but morning comes and nothing's right. No rolling clover, you wretch, from hunger when you light a drink hungover. Drinking dives have dark green days, white napkins lie upon it. It's paradise for tramps and knaves, but I fly from it. The church is dark and beacons light, their incense smolders in the church. To nothing's right, nothing's right, my brothers.
or drink hungover. Play it many times and again and again. Wisdom blooming in the morning. Play it many times and again and again. Turn and flee, for something made me wary. On the grows an alder tree, below the stressed cherry. If the slope were ivy clad, or if there were another sound or something, I'd be glad. Nothing's right, me brothers. Field they go, there is no light, God's nowhere. And in the field some flowers grow, the roads is never over. In the church and in the divers, broken at each other. Oh, me brothers, nothing's right, my brothers. Wauw. Mulder & Sons Heritage. Prachtig album. We gaan nog even een minuutje om even te praten in ieder geval. Jong, is Skaaf een Dwaan? Het is een benefiet ten bate van het behoud van Skaaf. Ja. Waar we natuurlijk heel blij mee zijn. Het is een zaal van meer dan 200 jaar oud met een rijke geschiedenis. Maar wat wordt gebeuren, hè? Ja, maar het is wel een plek die in Leeuwarden thuis hoort. Dat moet een soort kweekvijver worden. Daar moet iedereen terecht kunnen, laagdrempelig. En daar willen wij graag een bijdrage beleven. Dus we geven vanavond een heel concert met Igor en met Mulder & Sons. En maken er een feest van. Drog? Ik hoop het wel. Ja, ik hoop het wel. Ja. Even de plaat. Ik bedoel, de Zijsleem, dit is toch een speciaal project. Natuurlijk, emotioneel. Ik maak het bij die Zwam, inderdaad. Waar hebben dit opname? Dit is allemaal in eigen beheer opgenomen. Ja, ik had een hele mooie studio in een oude muziekschool in Gouda. En het is wel een beetje, het heet ook heritage. Het is wel iets van, ik denk van, ik heb dit nu met mijn jongens gemaakt. Hier kan ik niet meer overheen. In zo'n project, zeg maar. Vaders en zonen, het is wel gezegd. Weet je? Dus het is ook een ding waar ik denk van ja, niet dat ik zeg, en nu kan ik doodgaan. Nee, ik word zondag 60, zeggen ze. Ik heb geen idee hoor. Bij 60? Ja, belachelijk. Wauw. Ja, belachelijk. Maar in ieder geval, het is wel... Even worden je nou naar kwitbliksem? Nee, het is voor mij wel een ding van, een soort ei wat gelegd is. Er is heel veel gezegd over de relatie met mijn vader, met mijn jongens. En dat is een heel mooi ding geworden. Maak maar eens open, laat me zien. Ja, ik zal hem even niet met je, dames en heren. Ja, voor de mensen die de radio voor haar zijn, een prachtige mooie vakantie, Kiki Sjoggegeeren. Bij de jongens van jong tot eigenlijk nou, hè? Ja. En het is die oude bus waar we 15 jaar mee door Europa gecrossed hebben. En dat blijkt achteraf voor hun een veel groter ding geweest te zijn dan voor mij. Dat is ben je wel vaker, hè? Ja, dus hij staat nu in Noord-Frankrijk op een camping. En ik wil er misschien wel vanaf, maar dat mag helemaal niet. Dat is een soort familiair erfgoed. Daar kom je niet meer vanaf. Tegenhouden, jongens. Hartstikke mooi. Heritage, plaat.
plaat. Hoe is die verkrijgen trouwens? Want vroeger zijn je in de betere platenzaak, maar die ben er net zo vol mee. Via onze site, dan stuur hem op. Maar ik ga wel proberen om hier in Leeuwarden nog bij Poort te krijgen of ergens anders. Want ik vind voor de Leeuwarden, dus, zeker na vanavond, moet hij gewoon hier ook gewoon live te koop zijn. Dank u wel. Graag gedaan. Goed, Mulder en Sans. Jong in Skaaf, platenzuts en begin nee, de break. Op Night Nice. Jochem, ik heb het gevonden! Wat dan? Alle groepsaccommodaties overzichtelijk bij elkaar! Wauw, de ideale plek voor het hele stel. Groepen.nl. Wat je smaak ook is, het kant-en-klare recept voor jouw nieuwe keuken staat in het 100 pagina dikke keukenboek van Superkeukens. Vraag hem gratis aan op superkeukens.nl. Zo doen wij het. Superkeukens. De ideale plek voor het hele stel. Groepen.nl. Groepen.nl. Je kent ons wel, Giraf. Perfecte shirts voor mannen. Ontdek nu het nieuwe Giraf. Met overhemden, hoodies, truien en sweaters. Ook in lengtes. Shop nu de nieuwe collectie op giraf.nl. Giraf met een V. Specsavers Audiciëns is blij en trots. Want we zijn voor het tweede jaar op rij uitgeroepen tot beste audicien van Nederland. Uit de vele stemmen bij de beste winkelketenverkiezing scoorden wij het hoogst op deskundigheid, service, betrouwbaarheid en klantvriendelijkheid. Wij nodigen u graag uit om dit zelf te ervaren middels een gratis en vrijblijvende hoormeting. Dus maak snel een afspraak bij de beste audicien van Nederland. Specsavers Audiciëns. Shop de wintercollectie op giraf.nl. Giraf met een V. Doe jij het ook? Ja, elke vrijdag past de prik. Doe jij het ook? Kan niet zonder. En dat op mijn leeftijd. Doe jij het ook? Tuurlijk. En zonder douchen, weer door. Doe jij het al? 1 keer per week 20 minuten trainen bij Fit20. Gegarandeerd resultaat. Kijk op fit20.nl voor de studio bij jou in de buurt. Hulp nodig? Grote klus of kleine klus, het begint met goed gereedschap. Nu 25% korting op alle Stanley handgereedschap. Een handzaag, rolmandmaat of hamer, gegarandeerd goed. Multimate of Hubo helpt. Doe jij het ook? Fit in 20 minuten per week. Kijk op fit20.nl voor de studio bij jou in de buurt. Optrekken en afremmen met 1 pedaal. Rijden met ProPilot. Automatisch inparkeren. Bij Nissan kan het vandaag al. Ervaar zelf de Nissan Intelligent Mobility technologieën in de 100% elektrische Nissan Leaf. En dat voor slechts €47 bijtelling per maand. Koop hem nu. Rij er deze maand nog mee en profiteer bovendien van een klantvoordeel oplopend tot €2600. Kijk voor meer info en voorwaarden op nissan.nl/leaf. Nissan. Innovation that excites. Kom nu langs. Welkom bij ABD. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Asus terug met een bijzonder concert van de Woo Blind Birds. Maar nu is het tijdens de provincie verzorger terug Erik Enema. De met Gouwerdien weer aan het dicht sliekje van het Nannewiets, de natuur- en recreatieplas bij Oude Haske. Hoe een periode kunnen mensen net langer zwemmen naar de orenkant, maar ze er doorheen rennen. Tegelijk moet de natuurweren van het maar verbeteren worden. Een nieuwe stichting komt met een plan van aanpak. Jan Ikema van de stichting luidt uit wat ze dwars zullen. Wat wij eigenlijk willen gaan doen is het plan breder trekken dan alleen maar het aanpakken van het slip en de planten. Maar we willen echt een gebiedsplan willen we gaan ontwikkelen waarbij we gaan kijken naar recreatiemogelijkheden. Maar waarbij wel uiteindelijk de natuurwaarden gewoon behouden worden of zelfs verbeterd worden. De stichting wil gewerken met het initiatief Venetië, dat het Jereveen op een kaart zetten wil als wetterplak. En wil van het Nannewiet een vaarverbinding tussen het Jereveen en de Tjoekemarmaatje. CDA Tweede Kamerlid Harry van der Molen is lulk dat er op een nij problemen zijn met de Oudstudiek. De nieuwe bezieningsinstallatie van de bregen en de sloezen in de Oudstudiek is onbetrouwbaar en onveilig. Dat scheelt minister Cora van Nieuwenhuizen onder de Tweede Kamer. De minister zult ik dat het oordeel hier om 2 jaar door zal om de problemen op te lossen. Om de nedige aanpassings om het veiligheidssysteem te testen wil de minister de Oudstudiek de komende maantijd 1 week lang de hele nacht afsluiten voor alle verkeer. Nevens Kamerlid Harry van der Molen is het tijd voor een debat. Mijn collega's zullen het komende weken onvreden. Dus ik los van alles wat op de agenda staat, maar er weer hoe de Oudstudiek praat worden. Ja, en daar ben ik uiteindelijk net blij mee. Maar het is dat we het daar oplossen. Op de vuurtoer van Friesland is verder verbroekt maar het kankerverwekkende chroom 6.
De Vuurtour stiet al zo'n van 16 stijgers voor een opknapbeurt. De renovatie zou Christelijke kleerwijzen, maar er is nu eerst stillline. En zo pas na de simmerkleerwijzen. Burgemeester Tineke Schokker is nog maar correct op de hicht gesteld van het feit dat er chrome-size op de Vuurtour zit. Maar het heeft alle vertrouwen in dat de farve de veilig oude helle wordt. Ja, dat is, dat word je net inademen en daar word je fiber beblowen. De onpak, dat is verleden hier al heel goed teruggepraat met de mensen. Ze ben een paar keer dat ik op het eiland wist om in u toe te lezen hoe ze het onvlaan. En aan alle kanten heel zorgvuldig en vooral ik de verwerking van die verf. Het waterbesluit, het werd net Hegers plus 1, maar het viel volle kaart rond. Toch een stevige, vooral vrij krachtige eerste wien. Dan viel het rond min 6. En vannacht is er frost. We hebben kans op wat Rijn of wat sneeuw in het watergebied. En morgen op een koude dag. Genietje maar rederijdoeksen van een winterskielge. Reis je van 1 februari onder maar 31 maart en ontvang €50 korting op de auto. Deze actie is ook geldig in de februarisvakantie. Sjog en boek voor 3 februari op rederijdoeksen.nl. Verstopte neus? Kruidvat helpt je met Sinufors neusspray van A-Vogel. Werkt extra krachtig en snel zonder chemische ingrediënten. Nu tweede halve prijs. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Medisch hulpmiddel. Lees de gebruiksaanwijzing. De nieuwe Renault Kadjar, SUV van Renault. Kwaliteit zit in de details en die hoeven niet op te vallen. Die moet je ervaren in het echte leven. Kom van 31 januari tot en met 4 februari naar de SUV-dagen en ontdek Renault Kadjar. Meer informatie op Renault.nl. Grut Kwattingsfestival bij Lippe Wonen. Maar het Red van Fortuin kun je op zelfs kwarting draaien. Deze kwarting kan oprinnen ontwel 25%. En is geldig voor de hele collectie. Nee, wie het voordeel zagrut bij Lippe Wonen. Kom dadelijk naar de winkel of shop op lippewonen.nl. Rob Friesland, Noorderwierlijn, bij Willem de Vries. En wij gaan terug met het muzikale feestje van deze Omroep Friesland, dus met Noorderwind live. Zo, kijk, dus Mulder en Sansekist Jong dus nog hinnen. Spelen het al hier live together met die Goyim en Sisan dus in Skaaf. Hoop je dat die zaal de wol bloedt. Maar nog een product gebeuren, dat dan wel natuurlijk in het nieuwe album. Ik ga naar de volgende act, want... ja, een bijzonder sfeervol barn, kijk haast wel nemen. Maar ik kies al een tijdje eigenlijk op mijn lijstje te staan om ze nog eens even nu te doen binnen de Woo Blind Birds. Spreek ik het zo goed, hè? Wow Blind Birds. Ja, ik denk al, ik begin mist. Hey, hoe lang ben je al bezig? Ik denk dat we nu ongeveer een jaartje echt bezig zijn, zeg maar. Ja. Nou, het is lekker sferisch. Voor de mensen die het beeld bij hebben, we gaan een speciale beamer opzetten. Dus het wordt echt een heel intiem sfeer. Wat ze de komende 18 minuten mee spelen zullen. Stel eerst de band nog even voor ons worst. Yes, dit is Ties op de bas, Jochem op de drums, Olaf op de toetsen, Pablo op gitaar en ik ben Abel. Leuk om hem te binnen. Hoe heet het eerste nummer wat je hem dwang? The Float. Wow, Blind Birds.
carried myself close in this, the end of all ideas. Trapped beneath the dead of possibility. Does it sound about alright? Does it somehow sound fine? Ja, voor een band van de jaren 80, groot liefhebber van de New Wave muziek. Maar ik zeg, het klinkt het mij als bijna klassieke muziek in de jaren. Prachtig. The Woe Blind Birds. Jochem Knoef, Ludwig Ole Visser, Abel de Grefte, Pablo Emp en Ties Wijnen. 2000 jongetje, wat moet het worden? We gaan een plaat uitbrengen. We zitten in een paar talentenprogramma's, dus hopelijk gaan we ook bekender worden. Je gaat toch niet naar de Voice, hoop ik? Nee, dat niet. Nee, een paar bandtalentenprogramma's, nog wel enige integriteit te vinden. We gaan dus dingen uitbrengen. We werken met mensen samen. Jochem en ik zitten nu ook in Schaaf, om daar even een bruggetje weer even voor je te bouwen. Die samen moet wel blijven, hè? Die Schaaf met blief even, nog voor de... Ja, zeker weten, ja. Drukte genoeg dus. Ja, zeker, ja. Er komen goede dingen aan. Mannen, dank jullie wel. Ik hoop jullie weer te zien. Het was zeer sfeervol. Het was mooie muziek. En tot de volgende keer wat mij betreft. Thanks. Goed. Dames en heren, we staan zo op naar het Nijs van het 2 uur. Ik ga even heel snel om de bar heen. Dan kom ik bij Pieter de Boer uit. Pieter, vermeek je de eerste naam van iPod, begreep ik, hè? Ja, door hè? Ja. Eerste 4 even? Ja. Ja. En een van de gasten hebben we al, hè? Vermeek jullie ook. Toevallig is dit nou wel, hè? Ja, dat is een planning, hè? Ja, het is goed in, Willem. Goed, dit alles. Nog volle meer in het verhaal van dit programma Noorderwiel Live. Dus nog 2 uur te gaan. Graag dadelijks. Als het klaar is met het werk, als de ben van de opvang helst,
Als het tijd is om eten te vieren, dan is er Wijstra op wij, maar Harm Wijstra. En ik praat hierbij hoe de nijs van de dij. Werd het verst, je in het verkeer en ik draai vanzelf de beste muziek. De beste ik maar best en was doe ik maar dost. Assen van Fjouwermondson. Wijstra op wij. Giga-voordeel bij Kruidvat. Nu een gigapak Finish All-in-One vaatwastabletten van 49,99 voor maar 19,99. Dat zijn meer dan 200 wasbeurten. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Nog een paar dagen sale bij Piet Klerks. Vrijdag 1 februari tijdens de Nacht van Piet. 15% extra korting op showroommodellen. En Waalwijk, Purmerend en Amersfoort open tot middernacht. Kom naar de grootste woonsale van Nederland. Piet Klerks. Groots in wonen. Die voordeur wil ik echt in mijn favoriete kleur. Geen probleem. Alles kan bij Belisol. Of u nu een rood aluminium kozijn wilt of een kunststof schuifpui in strak wit. Wat uw wens ook is, wij maken het op maat tot in detail. Belisol. Al meer dan 40 jaar kozijnen en deuren zonder zorgen. Optrekken en afremmen met één pedaal. Rijden met ProPilot. Automatisch inparkeren. Bij Nissan kan het vandaag al. Ervaar zelf de Nissan Intelligent Mobility technologieën in de 100% elektrische Nissan Leaf. En dat voor slechts €47 bijtelling per maand. Koop hem nu. Rij er deze maand nog mee en profiteer bovendien van een klantvoordeel oplopend tot €2600. Kijk voor meer info en voorwaarden op nissan.nl/leaf. Nissan. Innovation that excites. Kom nu langs. Welkom bij ABD. ...24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Wouter Walgemoed met het NOS-journaal. De Hoge Raad bepaalt 13 april of de Nederlandse staat terecht aansprakelijk is gesteld voor de dood van ruim 300 moslimmannen in Srebrenica in 1995. De advocaat-generaal adviseert de Hoge Raad de veroordeling door het gerechtshof te herzien, omdat Dutchbed niet kon weten dat de mannen zouden worden vermoord. Moslimmannen in Srebrenica zochten bescherming bij de Nederlandse militairen. Toen Bosnisch-Servische troepen hen weghaalden, werkte Dutchbed mee. De advocaat van de nabestaanden noemt het onbestaanbaar dat de Hoge Raad het advies van de advocaat-generaal zal volgen. Een man die iemand dodelijk mishandelde in een afvalrestaurant in Utrecht moet 6 jaar de cel in. De Utrechtse dader van 25 had afgelopen zomer 's nachts ruzie met de vriendengroep van het slachtoffer uit Maarsbergen, die ook 25 was. Hij sloeg het slachtoffer 2 keer tegen het hoofd. De man uit Maarsbergen overleed 5 dagen later in het ziekenhuis. De veroordeelde Utrechter had al een strafblad met veel geweldsmisdrijven. Tientallen Brabantse zorginstellingen, huisartsen en psychologen hebben de beveiliging van patiëntengegevens niet op orde, meldt Omroep Brabant op basis van eigen onderzoek. De websites van de instellingen zouden niet goed beveiligd zijn, waardoor kwaadwillenden kunnen meelezen als iemand bijvoorbeeld een aanmeldformulier voor een huisarts invult. Deskundigen adviseren gebruikers goed op te letten of er een slotje in de adresbalk van een website staat. Daaraan is een beveiligde verbinding te herkennen. De Belgische koning Albert weigert DNA af te staan voor een vaderschapstest en gaat in cassatie tegen een uitspraak van het Hof hierover. De vader van de huidige koning zou ook de vader zijn van Delphine Boel. Haar moeder had jarenlang een relatie met Albert. Boel spande een rechtszaak aan om een DNA-test af te dwingen. Het weer nog. Op de meeste plaatsen is het bewolkt. Lokaal kan er een bui vallen. De temperatuur ligt tussen de 1 en 5 graden. Ook morgen is het grijs en kan vooral in het oosten soms wat sneeuw vallen. Dan ligt de temperatuur net boven 0. Dit was het NMS Journaal. Als is het 2 uur van Noorderwiel Live. Onder andere met Jork van Noorden. Hij zal hier optreden. Maar wie stilstaan bij het festival Vers. Dat wordt houden in Snits. En we hebben nog een band van de line-up hier aan de gast. Dit alles en nog veel meer in het komende uren. Graag gedaan. Genietje maar rederij van een winterskielge. Reis je van 1 februari onder maar 31 maart en ontvang €50 korting op de auto. Deze actie is ook geldig in de februarisvakantie. Sjog en boek voor 3 februari op rederijdoeksen.nl. Ga naar Trekpleister. Nu de krachtige producten van Lucovitaal voor een scherpe prijs. Alles van Lucovitaal 1+1 gratis en een gratis mini-potje multivitamine. Trekpleister. Altijd meer drogist voor jou, ook online.
De Mitsubishi Outlander PHEV is electric and more. Met 2 sterke elektromotoren, een krachtige benzinemotor, 4-wielaandrijving en 1500 kilo trekgewicht. En met een pas van New Motion laat je hem ook nog eens een heel jaar gratis. De Mitsubishi Outlander PHEV. De veelzijdigste SUV met groen A-label. Vanaf €35.990. Mitsubishi Motors. Hey koudkleu, heb jij ook zo'n zin in het voorjaar? Bij Xenos shop je nu alles om jouw huis een kleurrijke mini-makeover te geven. Zoals rustieke kaarsen nu 2 + 1 gratis. Shop in de winkel of online. Ontdek het, Xenos. De nieuwe Renault Kadjar, SUV van Renault. Kwaliteit zit in de details en die hoeven niet op te vallen. Die moet je ervaren in het echte leven. Kom van 31 januari tot en met 4 februari naar de SUV-dagen en ontdek Renault Kadjar. Meer informatie op Renault.nl. Iets te vieren? Gefelicitaard.nl. Altijd iets te vieren. Omroep Friesland. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede oordeel van Noorderwien Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Als het mij optreden van Jorik van Norden hier. Prachtige muzikant, maakt hele mooie versjes. Soms mijn band, Joe doet er dat al in. En na jouw trein hebben we So Be It hier te gast. En die spelen weer op het Vers Festival. Die moet straks nog even soundchecken, maar in dat kader had ik Pieter Klaas even uitnodigen. Meneer de Groot, mag ik eigenlijk zeggen. Dankjewel. Ja, goedemiddag. Straks wel vers, daar komen we nog wel even door. Maar eerst doe ik die mooie band, Broken Brass Ensemble. Toevallig kreeg ik van de morgen een mailing bij mij in de mailbox. Met een leuke aankondiging. Er komt van alles weer om met hem, hè? Ja, toevallig is Juwet het nieuwe album dropt. Dus, en dropt is released al officieel? Ja, dus het zit op Spotify en iTunes. Wauw. Ja, vet. Het is een drokke dag wat dat betreft. Vertel hem, wat voor plaat is het worden? Ik bedoel, je bent net vies van soms wat verschillende nije wegen in te slaan. Nee, het is een ontzettend hutte plaat worden. Echt doensbaar en eigenlijk alles met kapot stijl. Ja. Dikke beats eronder? Ja, ik. Dus samples en dingen, rint van alles mooi. Dus het is echt wel even weer een nieuwe soort Broken Brass eigenlijk. Dus, want je hebt wel eens eerder keer volgens mij met DJ's, hè, met remix-achtige dingen. Ja, uw oude plaat is inmiddels released. Of remixed natuurlijk. Maar nou, wij proberen eigenlijk uzelf altijd wel een beetje opnieuw te vinden. En dat is volgens mij nou wel slagen. Nog steeds in dezelfde samenstelling? Of ben er nog wisselingen? Nee, zeker dezelfde samenstelling. Dus, komt er een tour omheen? We gaan woensdag hebben we 4 dagen naar Engeland. Dan gaan we 6 dagen naar India. En dan doen we 10 clubshows door Nederland. Dus er gebeurt wel wat. Engeland. Wat voor clubs zie je dan? Ja, het zijn verschillende clubs, maar we gaan naar Londen en we gaan helemaal naar Newcastle nog en Bristol volgens mij. Ik weet het eigenlijk net niet helemaal. U laat zich rijden. Nou, precies. Ja, we zien het vaak wel. En India? Ja, wauw. We naar India. Ja. Dus dat is echt te gek. We spelen op een ontzettend groot festival vlakbij Mumbai. En we staan samen op de line-up met Marshmallow, maar dat soort artiesten. Het is bizar wat daar gebeurt. Dus wel zin in. Is die dan op grote podia of juist net? Wat voor situatie kom je hem dan te horen? Nou, Marshmallow speelt het op mainstage en wij spelen op het tweede mainstage. Wow. Ja, bizar. Rock'n'roll, hè? Ja, zeker. En je komt dan naar Friesland daarheen, zal ik weer optreden? Ja, zeker. We komen naar Lauwert, maar we weten nog net wanneer. Want, het is een Asterix optreden. Ja, Asterix zit een beetje volgens mij lastig mooi dak boven halen, maar er wordt aan werken. Ja. Dus ja, dat komt nog. We hebben toevallig, of net toevallig, maar super kijk dan de Wow Blind Bird hier in de studio. En die had je echt letterlijk goed in bij Asterix. Die het laatste optreden, het laatste muzikale. Wat Asterix zo onbelangrijk is, als ik inderdaad nog een dak boven het holen. Ik hoop dat ze er op tijd achter komen. Dus dan kom je meer maar. Ja, dan kom je hier spelen. Weer het feest. Ja, hartstikke mooi man. Goed jongen, even straks gaan we er weer weinig groep praten. Vers, het festival. Ja, morgen is het Vers Festival in Snits. En nou ja, we hebben ontzettend soort bands in Snits die morgen spelen. En nou ja.
daarom heb ik zo bij het mijn omnieuwd en die zullen dat even jaren lid. Echt jong talenten, hè? Ja, soort jong talenten. En wat wij belangrijk vinden is dat we soort jong talent inderdaad op het podium spelen. Maar daarnaast ik de meeste spelers die al enige dingen bereikt hebben. Dus zij is de Cool Quest morgen als headliner. Dus, te gekken ben. Ja, zeker. Praat straks verder. Natuurlijk oer vers. En dat zal ongetwijfeld nog wel even hoe de Broken Brass samen gaan. Wij weer even soundchecken. Dat jouwt mij mooi even de ruimte om het muzikale verhaal van Vlinde Wieken nog even waarom te halen. En dat wordt qua beeld verzwaard terug Regina met de vlog. Dus nog even waarom. Nee, Tali, een jong talent, Jeruut, Ljouwert wij. Sitting there on the other side, you got me waiting for you all weekend, dying for you to come and see me. Will you get me high? Don't wanna come down. You spin me around with your hands on my thighs. Butterflies got me wondering what took you so long. Give me your love. It's never enough. Give me your love. It's never enough. Please listen to me. You're no different from me. Different from me. And hold my hand if you will. Then tell me how it feels. Lost for words again. Count from 1 to 10. Let's take it back to when we gave love a chance. But give me your love. It's never enough. Give me your love. It's never enough. It's never enough. So I'm asking for it's just a little bit of your love, yeah. Oh no. Yeah. Ja, dat wie Vlinde Wieken. Tali, prachtig mooie zangeres hier uit Ljouwert. Geweldig talent. En de beelden, als je er beeld bij in ieder geval verzwaar terug Regina, door welke weken. Zowel muzikaal en qua beeld even waarom. Maar we gaan waarom naar het heden. En misschien mag ik gewoon een beetje vooruitzien, want al februari is kind voor de gast die nice is. Dit wordt een hele belangrijke dag worden. Hij is nomineerd voor een Edison namelijk, vanwege zijn album, The Jester. Jorik van Norden. Jaren geleden alles eerder te gast. Leuk dat je er weer bent. Ja, ik vind het heel leuk om hier te zijn. Jij mailde mij en ik dacht, oh ja, ik herinner me dat nog wel. Verrek, Leeuwarden. Ja, 2015. Ja. 2015, ja, time flies wat dat betreft. En ik moet je zeggen, ik werd geholpen door Radio 2, want ik hoorde je daar spelen. Ik dacht, oh, hoe zou het met hem zijn? En dat klonk zo geweldig. Ik kon niet anders dan jou mailen. Ja, moet ik je nog vragen hoe het met je gaat? Bijvoorbeeld, mij gaat hartstikke goed.
Het gaat goed, ja. Ik ben druk met van alles en nog wat. Allerlei optredens en projecten. En nee, het gaat heel goed. Straks naar Terschelling toe, begin februari zag ik? Ja, klopt. Ja. We treden op in de Brascour, het beroemde podium. En wanneer is dat ook alweer? Dat zou ik eigenlijk moeten... 14 of 16 februari, zoiets. Ja, dus dat is wel heel erg leuk. Iets om naar uit te kijken. En ik kom met Anne Soldaat binnenkort een paar keer hier in de buurt. Ook in Sneek spelen we. Wat voor tournee is dat? Het is een tournee die heet Unsung Heroes 2. En daarbij gaan we op pad met z'n tweeën en spelen we liedjes van vergeten pophelden. En vertellen we ook hun verhalen. En dan met allemaal verschillende instrumenten en arrangementen. En het wordt heel mooi. Ja, iedereen heeft zo zijn verborgen helden. Hè? Daar kan ik me wel iets bij voorstellen. Reden dat je bent is geweldige plaat, de Jester. En genomineerd voor de Edison. Ja, dat was al wat. Ja, ik was echt heel erg verbaasd erdoor. Ik dacht zo van, oh wauw, dat ze weten dat ik besta. Weet je wel? Dus ik was verbaasd en ik vond het heel leuk. En ik vind eigenlijk de nominatie ook al een prijs hoor. Ik verwacht niet dat ik ga winnen, maar het is natuurlijk wel heel leuk om daarheen te gaan. En je weet het nooit, weet je wel. Nou, het is wel een prestigieuze prijs. Ja, nee, het heeft een enorme naam. Ik bedoel, een rijke historie. Ja. Mooi dat je er bent. Straks gaan we praten over de Jester album. Maar eerst wil ik je vragen om het eerste liedje voor ons te gaan spelen. Hoe heet het? Ga ik doen. Dat liedje heet Train in the Station. En dat was de tweede single van de Jester. Jork van Norden, live in Noorderwien. Where the sun no longer shines, where darkness rules both day and night, and hatred kills the time, where God has no religion, and war, it has no end, where neighbors turn to enemies, and you can't rely on friends. Now there's a train in the station and it's heading north, rolling down the railroad track. There's a train in the station that I won't be on, 'cause I want my baby back. Everything I lived for, it's like it's never been. Every dream that came to life was blown to smithereens. I traveled for a long time, I left everything I had, lost my girl along the way. She may live, she may be dead. Now there's a train in the station and it's heading north, rolling down the railroad track. There's a train in the station that I won't be on, 'cause I want my baby back. The road of life is a long, long road when you're walking all alone, but I have to try and make it on my own. Now there's a train in the station and it's heading north, rolling down the railroad track. There's a train in the station that I won't be on, 'cause I want my baby back. There's a train in the station and it's heading north, rolling down the railroad track. There's a train in the station that I won't be on, 'cause I want my baby back. I want my baby back. I'm gonna get my baby back. Jork van Norden, we komen zo bij je terug. Jij kan even bijstemmen en dan kan ik nog even met Pieter Klaas praten. Straks dus het versfestival, nog even hoe de Broken Brass Ensemble. Hey, deze man die pakt een gitaar, die maakt het een versje en dan werkt het er uit met een band en ze gaat het meestal. Hoe gaat het bij hem eigenlijk? Tja, ja. Ben ik altijd nieuwsgierig naar. Want je bent blazen, drums. Ja, het gaat net zo makkelijk bij u, denk ik. Wat wij heel vaak doen is dat 12 treien bij u die scrollen een idee of die maakt je thuis iets in de computer. En die... Is het een melodie of wordt al een song dan? Nou, het is meestal al echt wel uitwerken idee met drums en alles erop en eraan. En dan nemen ze het maar naar de repetitie. En dan zeiken we het eerst helemaal volledig naar de groen. En dan... Begin dan gewoon te googlen en zo? Nou, dat krijg ik net. Maar, en dan meestal gaan ze dan weer om en dan verbeteren. En dan, dat gaat een paar keer. En dan op een gegeven moment hebben we iets waarvan we denken, dit met op de plaat. Ja.
Maar goed, de nieuwe plaat, ik heb hem nog net jet, maar ook die zei jij dat ik wat een donsbare plaat. Gaat die dan alsnog nog weer terug een oorfilter om die weer donsbaarder te maken of niet? Nou, we hebben het aardig oppompt, zeg maar. Dus, ik kan me voorstellen, dus best opnames, best clear. En dan maakt hij nog eens een keer terug de machines in. Ja, we hebben hem echt ontzettend Louis mastered. Dus echt wat Spotify bijvoorbeeld doet, omdat die plaat zo hut worden is. Spotify die heeft er in ieder geval algoritme in. Die zet hem gewoon zachter. Nee. Ja, omdat het te hut is. Nou ja, dat moeten wij natuurlijk uitproberen. Dat snap ik wel. Ja, en zet je hem op een site gewoon volle bak. Ja, zeker. Ik kom straks weer bij die waarom. Pieter Klaas de Groot, vers Broken Brothers samelen en dan gaan we naar Jorik. Jorik, de Jester heeft alles met jouw voornaam te maken. Ja, dat klopt. De Jester is eigenlijk het Engels voor hofnar. En in Hamlet van Shakespeare, daar komt een hofnar voor en die heet Yorick. En dat schrijf je dan weer precies als je mijn naam schrijft. En dat is ook de eerste keer dat mijn naam ergens opduikt. Dus ik dacht, wauw, dat is toevallig. Want in Hamlet, dan graven ze zijn schedel op. En dan houdt Hamlet zo Yorick vast, die schedel. En dan haalt hij herinneringen op aan vroeger. Want toen hij jong was, speelde Yorick, die speelde liedjes. Hij vertelde verhalen, hij maakte muziek. Dus toen dacht ik, wauw, dat is toch toevallig. Dat is eigenlijk wat ik ook doe, maar dan een paar eeuwen later. En zo was het idee voor de plaat geboren. Dus op de hoes zie je mij ook in zo'n hofnarrenpak. En die is helemaal op maat gemaakt door een meisje. Want ja, weet je wel, je had wel carnavalsverenigingen die van die pakken verhuurden in het zuiden van het land. Maar die leken dan een beetje op dat Brugse zotbiertje, hoe een hofnar daaruit ziet. Maar dat was niet helemaal wat ik voor ogen had. Dus dit is echt zo mooi met veloerse rode stof en zo. Echt Shakespeareaans. Ja, ze heeft zich echt uitgesloten. Ja. Ben je een man van Shakespeare of is dit gewoon een mooi verhaal en je loopt daar toevallig tegenaan? Of lees je ook Hamlet? Nee, het is toeval. Ik bedoel, we hebben het wel vroeger allemaal behandeld op school, dus ik ben wel bekend. Het verhaal is bekend? Ja, het verhaal is bekend, maar het is niet iets waar ik verder heel erg mee bezig ben. Maar het spookte door mijn hoofd en ik dacht, wauw, dat is toevallig. Dat is een mooi concept voor de plaat. En een plaat die, mag ik het zo zeggen, heel Brits klinkt? Ja, dat mag je zeggen, ja. Is dat automatisch gewoon vanuit je stijl, vanuit je smaak, vanuit de mensen waarmee je die plaat hebt gemaakt? Of ook een bewuste keuze geweest? Van, nou, Geen keus denk ik. Nee, het is gewoon hoe jij muziek ervaart. Ja, en ik hou ook erg van veel Amerikaanse dingen en ook Amerikaanse West Coast muziek. Ik vind dat de bloeiperiode van de popmuziek dat 1966 tot 1973 is. Oh, dat is heel specifiek. Ja, en dat is een beetje mijn klankideaal. Ja, mijn liedjes schrijf ik gewoon nu en die gaan over mijn leven nu en de wereld om ons heen nu. Maar hoe het klinkt is een beetje die tijd, omdat ik vind dat muziek toen op zijn mooist klonk. Ja. Gelukkig klinkt het nu nog steeds goed, ook voor deze vrijdagmiddag. Welk nummer ga je doen? Dit liedje heet Who Knows Maybe en het stond op de vorige plaat. Misschien heb ik het hier zelfs al gespeeld, maar dan kun je het vergelijken. Doen we dat. Jorik van Orden, dames en heren. Ja. Little boy lost since his mom's been away. It feels like ages she flies home today. He's got a plan that will make her stay. Who knows, maybe. Child sees his father, a son of the soil, training his geese, what a handful of joy. Charles is a man now, no longer a boy. Who knows, maybe. Maybe she will see that she can't live without them. Maybe she will see that he's worthy of love when he saves the Lumen Plain from a certain disaster. He will claim Sully be flying, no reason to scare. The boy and the skis, two heroes compare. The plane it glides in on a wing and a prayer. Who knows, maybe. Who knows, maybe. Maybe she will see that she can't live without them. Maybe she will see that he's worthy of love when he saves the Lumen Plain from a certain disaster.
the days when true heroes were bred. Who knows, maybe. Who knows, maybe. Jork van Norden, hij kan weer even bijstemmen. Regina, het is leuk, hè? Ja, dit is hartstikke leuk. Ja. Ik heb hem nog nooit gehad. Maar wist maar wat die van de middag mij weer hier even opvalt? Ja? We gaan 3 camera's, dat werkt net altijd. Nee. Is het net zo dat een stagiaire die misschien wel een beetje een soort van proefexamen doet? Okay. Klopt dat? Of net stagiaire? Hij zei nee. Nou ja, dat idee, ik want zien Beppe is rek, hè? Ja, dat is heel gezellig en ik vind er binnen hele grote fotografen. Ja, we halen die al in wij. Geen idee, dat regelt af kan al. Nee, maar daarbij binnen natuurlijk altijd wel hele mooie foto's weer altijd bij die op Noorderwien en op die Facebook. Je het hele internet horen. Ja, jongen, public relations, it's very important. Nou, doe zij het, hartstikke mooi. Goed, ik geef naar Jork daar, Jork van Norden, de jester er dus uit. Jij staat vandaag hier alleen, singer-songwriter. Maar het is ook een bandplaat geworden, of niet? Nee, klopt. Ja, de helft is met mijn band gespeeld. En de andere helft, de tweede helft van de plaat, eigenlijk kant 2. Ik heb het als een LP bedacht. Is met strijkers en blazers. Dus het is wat rustiger. Dan speel ik piano en gitaar en dan een heel orkest erbij. En live speel ik veel met band. Maar ook wel nog steeds solo, zo nu en dan. Gewoon solo-concerten. Ik doe wel eens huiskamerconcerten. Promo wel eens alleen, zoals vandaag. En het is allebei heel leuk om te doen. Het is heel verschillend. Met de band dan gaat het heel erg om die spanningsboog en dan om energie. Dus dan is het allemaal wat rauwer en wat steviger. En als ik alleen speel, dan ligt de focus meer op het mooi doen en een verhaal vertellen. Ik waardeer eigenlijk beide kanten van het muziek maken. Het is net als Neil Young, weet je wel. Die speelt ook solo. En dat is heel anders dan als hij met Crazy Horse speelt, weet je wel. En ik vind het ook heel mooi, zo dat verschil tussen die twee. Moet jij nog stemmen? Want ik denk 5 seconden. 5 seconden, dames en heren. Nou, dan kan ik mooi vertellen dat we straks zo biert. Dan gaat Sietse Heima, zijn plaat. Die wordt komende snijden mee gepresenteerd. Zet er maar even bij. Dus dat wordt een mooi feest. En Murk Aukema, die komt direct nog bij een aantal muzikanten. Zullen ze zich nog optreden en mooi spelen in deze studio hier. iPop maakt het 5 nam bekend. Dus dat is wel leuk. En met Pieter Klaas de Groot hadden we het eigenlijk nog over het Vers Festival. We hadden druk, we hadden gezellig. En waar weet misschien ook nog wat over de zaal in Friesland. Maar we beginnen Jork van Norden. Zijn laatste nummer. Welke wordt het? Dit is een liedje van The Jester en het heet Another Day in London Town. Live in Noorderwien. I went down to the Hatter's place in St. James Street. Display of funny hats, all inviting me. I tried the fit of the king's crown as once worn by Richard III. Naked without my stovepipe, so I bought a top hat cheap. Another day in London town, I take the tube, I make the rounds. Regent Street, Trafalgar Square, kiss the lions when I'm there. I take a stroll around the block, from St. John's Wood down to the docks. The moon is up, the sun goes down. Another day in London town. Another day in London town. A girl I met reminded me of Oscar Wilde, a walking paradox and a waste worthwhile. She left a mark with her cigarette as she grabbed me by the hand. She took my cup for an ashtray, so I drank the tea and ran, and ran, and ran. Another day in London town, I take the tube, I make the rounds.
Street, Trafalgar Square. I kiss the lions when I'm there. I take a stroll around the block, from St. John's Wood down to the docks. The moon is up, the sun goes down. Another day in London town. Another day in London town. I take the tube, I make the rounds. Regent Street, Trafalgar Square. Kiss the lions when I'm there. I take a stroll around the block, from St. John's Wood down to the docks. The moon is up, the sun goes down. Another day in London town. Another day in London town. Another day in London town. Jork van Orden. Straks praten we met hem. Maar eerst op Night Nice. Nu bij Kruidvat de Oral-B Pro 2000 Black, Pink of Smart Teen White elektrische tandenborstel voor maar €49,95. Ha, smile met je mooie tanden. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Een occasion vinden zonder gezeur, voor of achteraf. Dat is via BOVAG.nl. De betrouwbare occasion site van BOVAG. Via BOVAG.nl. Zeker weten. Je kent ons wel. Giraf. T-shirts voor mannen. De perfecte maat en pasvorm. En dat voelt verfijnd en fantastisch. Voor alle mannen. Shop nu onze t-shirts op giraf.nl. Giraf met een V. Bewegelijk zitten is beter zitten. Prominent vindt dat een stoel iets voor je moet doen. Je ontspannen en activeren. En vooral je optimaal ondersteunen. Zodat je weer uitgerust en fitter opstaat. Stap ook over op het bewegelijke zitten en ontvang nu €480 korting. Prominent, de stoel die je beweegt. Shop de wintercollectie op giraf.nl. Giraf met een V. Optrekken en afremmen met één pedaal. Rijden met ProPilot. Automatisch inparkeren. Bij Nissan kan het vandaag al. Ervaar zelf de Nissan Intelligent Mobility technologieën in de 100% elektrische Nissan Leaf. En dat voor slechts €47 bijtelling per maand. Koop hem nu. Rij er deze maand nog mee en profiteer bovendien van een klantvoordeel oplopend tot €2600. Kijk voor meer info en voorwaarden op nissan.nl/leaf. Nissan. Innovation that excites. Kom nu langs. Welkom bij ABD. Omroep Friesland. Oostemt op Dij. Als het nog meer over het Vers Festival in Snits met de band So Be It. Maar nu is het Nijs de provincie. Verzwargen toch Erik Enema. Op de vuurtoer van Vlieland is verre verbroekt, maar de kankerverwekkende stof chroom 6. De vuurtoer ziet al zo'n van 16 stijgers voor een opknapbeurt. De renovaties hoe Kriest vliegen die kleerwijzen, maar is nou eerst stil aan en zo pas na de simmerkleerwijzen. Burgemeester Tineke Skokker van Vlieland is nog maar correct op de hichte stelt van het feit dat de chroom 6 op de vuurtoer zit, maar hij heeft er alle vertrouwen in dat die verder de veilig aanhellen wordt. Ja, dat is, dat word je net inademen en daar word je fiber blowen. De onpak, dat is Vlieden hier al heel goed terugpraat met de mensen. Ze ben een paar keer ik op het eiland wist om in u toe te lezen hoe ze doorvlijden. En aan alle kanten heel zorgvuldig en vooral ik de verwerking van die verf. De politie is op zoek naar het zoeken van de onrieding tussen twee auto's op de Oudstediek. Waarbij het man niet Joen, een 53-jarige man uit Minneskeer om het lippen kwam. Toen gelukkig wie jongens om 8 uur heen op Oudstediek richting Friesland. Door nog onbekende oorzaak botste de auto van de man uit de Gediek achter op de auto van de Minneskeerster. Tjoegen kunnen contact opnemen met de politie.
De bandgouwer die weer aan het tichtsliekje van het Nannewiet, de natuur- en recreatieplas bij Oude Haske. Hoe een periode kunnen mensen net langer zwemmend naar de orenkant, maar wat ze er doorheen rennen. Er is daarom een stichting opgericht die op korte termijn met een plan van aanpak komt. Het is een initiatief van de recreatievereniging van het Nannewiet, die hier al dieren met dwaande is. Daar is de voorzitter Jan Ikema, is achterstallig onderhoud het grootste probleem. De plas is in 1994 voor het laatst uitbaggeren, maar daarna is er niet meer een onderhoud dienen. Maar de nieuwe stichting moet dat ompakt worden. De stichting is in peteer met de gemeente, de provincie, Staatsbosbeheer en orenbelanghebbenden. Voor het baggeren op zichzelf is geen geld beschikbaar en daarom kiest de stichting voor een bredere oompak om zo meerdere subsidies te krijgen. Het water nog, voor de middag wordt het droeg, zo nog kans op een sneeuwbuiken. De zin komt er nog even bij. Het wordt zoet, heeguut 2 graden. Er zit een matige noordeerste wind. In de joen en nacht opklarings en lichte frost. Het wordt dan 2 graden onder nul. Morgen is het bewolkt. In het watergebied kans op een buiken en verder is het droegwaar. De Woonboulevard Groningen vindt u aan de Peizerweg in het Hoendiep. Alles op woongebied in meer dan 60 winkels. In elke stijl en iedere prijsklasse. Aanstaande zondag is het van 12 tot 5 koopzondag. Kijk op woonboulevardgroningen.nl. Kijk, met Bolderman. 12 dagen all-inclusive naar de Costa Dorada vanaf €599. Bolderman, voor all-inclusive reizen en alle andere fantastische reizen. Aanbetaling niet verplicht. Kijk op bolderman.nl. Laatste kans. Nu bij Trekpleister 50% extra kassakorting op artikelen met een roze sticker. En zelfs 75% op kleding met een roze sticker. En wekelijks nieuw aanbod. Trekpleister. Altijd meer drogist voor jou. De nieuwe Renault Kadjar, SUV van Renault. Kwaliteit zit in de details en die hoeven niet op te vallen. Die moet je ervaren in het echte leven. Kom van 31 januari tot en met 4 februari naar de SUV-dagen en ontdek Renault Kadjar. Meer informatie op Renault.nl. De energieprijzen stijgen voortdurend. Zou het daarom niet fijn zijn om goedkoop zelfstroom te maken? Bij Zelfstroom kun je zonnepanelen huren. Zonder te investeren bespaar je hierdoor direct op je energierekening. Daarom hebben duizenden Nederlanders al voor zelfstroom gekozen. En 95% van onze klanten beveelt ons aan. Ontdek hoeveel jij kunt besparen op zelfstroom.nl. Zelfstroom, daar krijg je energie van. Rob Friesland, Noorderwind live, bij Willem de Vries. Even keer lekker terug met het muzikale feestje van Noorderwind. Asis met So Be It, het Versfestival. En verder op de onderhoorn dus nog Sietse Heima en band en Murk Auken maakt mij een soort muzikanten. iPop maakt het nog nooit al lang bekend. En zo kijkt een fantastisch optreden. Want ik had genoten in ieder geval van Jork van Norden. 2015 weer hier al jeder. En hij is gelukkig altijd terug in. Onderhoorn mij zijn band. Is er een vaste band waar je mee werkt? Ja, eigenlijk wel, ja. Ja. Vaste samenstelling? Ja, bij de vorige plaat was er een iets andere band. En nu is het sommige mensen van toen en weer een paar nieuwe. Maar het is echt, ik ben zo blij nu met de band op dit moment. Het voelt heel goed, de sfeer is heel goed en goede muzikanten. En heel blij ben ik ermee. Oh, heerlijk, klinkt ook goed. Ja, ze zijn te gek. Het is echt leuk om op pad te zijn met deze band. Ik heb wel in wat bands gespeeld door de jaren, maar misschien is dit wel de gezelligste. Old school in een busje. Ja. Jij komt naar Friesland een aantal keren zelfs. De Brascour, Westerschelling, zal je optreden. Het is 15 februari. Maar ik zag dat je ook weer bij het Huiskamerfestival van Neushoorn bent uitgenodigd. Ja, klopt. Daar ga ik ook nog spelen. Dat is natuurlijk hier in Leeuwarden. Ja, dat is hier in Leeuwarden. En je komt nog in Sneek en Meppel en Hogeveen. Dat is niet Friesland, maar wel erg in de buurt. Dus je hebt wel wat met het noorden dus. Ja, nou, het grappige is, ik heb eigenlijk door de jaren heen niet heel vaak in Friesland gespeeld. Heel veel op de eilanden. Maar heel weinig eigenlijk. Sloeg de provincie over. Ja, en ik weet niet waarom. Ik bedoel, ik vind het altijd fijn om er te spelen, maar het kwam er niet vaak van of zo. En nu de komende tijd dus een aantal keer, dus dat is wel mooi. Ja, ik ga het inhalen. Je hebt groot gelijk. Nou, ik hoef je bijna niet te vragen wat 2019 voor jou moet brengen. Want dat is met de band op tournee, met Anne Soldaat dus nog. Hoe lang duurt die tour nog? De tour met Anne is in maart en april.
En volgende week gaan we beginnen met oefenen en de show in elkaar zetten. Oh, het moet er nog in. Ja, maar we hebben al wel een plaat gemaakt. Die komt 15 maart uit. En het eerste liedje staat nu online. Dat is een cover van John Cale met I Keep a Close Watch. Want het is natuurlijk een coverproject. The Jester is mijn eigen werk. En met het coverproject doen we echt vergeten pareltjes van een beetje de minder bekende artiesten bij het grote publiek dan. En ja, dit is zo'n nummer. Het is nooit een single geweest, nooit een hit geweest. Muziekliefhebbers kennen het. En het is een van de mooiste nummers aller tijden wat mij betreft. Dus we dachten, we doen een gooi. En Anna Soldaat, geweldige muzikant ook. Ja, is super. Is hier ook wel eens geweest? Maar ik weet niet meer welke band die speelde. Daar kom ik op terug. Nee, precies. Daryl Ann. Ja, daar was je mee. Ja, nee, hij speelde verschillende. En toen, ik weet nog wel dat ik bij deze bar stond. Anna Soldaat is een keer gehad. Want ik vind hem echt heel erg goed. Druk, leuke dingen dus. Album The Jester loopt dus nog. Promo's. Ja, klopt. En ik doe nog mee in een Woodstock-programma in mei en juni. Het is een soort theatertour door het land. En op 3 april is er een eerbetoon aan John Lennon en Yoko Ono. Omdat het dan 50 jaar geleden is dat zij voor de Bed-In in het Hilton waren in Amsterdam. En ik ga daar ook spelen in de band en een paar liedjes zingen in het concertgebouw. Dus dat is wel heel leuk. En ik ben een boek aan het schrijven. Boek? Ja, die moet volgend jaar uitkomen. Waar het over gaat, dat hou ik nog even geheim. Maar dat is wel een van de projecten die op de planning staat. Concertgebouw. Wauw. Ja, dat moet voor een muzikant ook de hemel op aarde zijn. Ik hoop je weer te treffen hier. En heel veel succes met al die projecten waar je mee bezig bent. Dankjewel, en het lijkt me leuk. Altijd welkom. De Jester, dames en heren, te verkrijgen, is een mooie plaat. Luister hem eens op Spotify. En dan gewoon doen. Dankjewel. Goeie reis terug. Goed. Ik ga even naar de band die je kleerst hebt. So Be It. Hoi. Hoi. Stel de band even voor als worst. Chris, onze toetsenist. Jetsen op de gitaar. Hierachter de drummer, Jurre. En hier staat Jildert, onze bassist. En ik ben Charlotte. Goed, en leuk dat hem er binnen. Je besteedt eigenlijk in het kader van het Vers Festival. Wordt dat de eerste keer dat je hem daar speelt? Of hij hem daar vaker stien? Volgens mij wordt het ons al om de 3e keer. Jeetje, veteraan. Ja. Je speelt covers? Ja. Ooit al wagen om eigen nummers te schreeuwen? Denken we wel over na, maar nog niet aan begonnen. Maar het is nog een bandvergadering, hoe komt? Ja, zo werkt dat, hè? Ja. Welk nummer ben je mee? Met Iedereen is van de wereld. Daar ben ik altijd voor. Live in Noorderwind, So Be It! Dus voor de misfits die je met een deur alleen ziet staan. Die om de straatlantaarn zitten en drinken bij de volle maan. Dit is voor degene die je overal herkent. En deze is voor jou en mij, want dit is ons moment. En ik heb het glas op jouw gezondheid, want jij staat niet alleen. Iedereen is van de wereld en de wereld is van iedereen. Iedereen is van de wereld en de wereld is van iedereen. Deze is voor iedereen die passie heeft en die voor passie gaat. In het donker kan ik jou niet zien, maar ik weet dat jij daar staat. En ik heb het glas op jouw gezondheid, want jij staat niet alleen. Iedereen is van de wereld en de wereld is van iedereen. Iedereen is van de wereld en de wereld is van iedereen. Oh yeah, yeah, yeah.
So Be It. Ze zullen op het Vers Festival spelen. Blue Lekker Steen, kom je zo weer bij in Waarom? Wat dat omlang, want ze doorgaan nog een tweede nummer. Pieter Klaas de Groot, want de best van het kunstencentrum Atrium. Een drumdocent en drummer en hartstikke een druk leven. Maar druk ik maar vers dus. Ja, zeker. Want wat wij eigenlijk elke keer doen met Festival is dit soort bandjes dus op een podium zetten. En bij kunstencentrum Atrium hebben we eigenlijk... ik denk dat we bijna 24 van dit soort bandjes hebben. Te gek, hè? Ja, dat is echt... Er gebeurt echt ontzettend soort op muziekgebied en op cultuurgebied in Snits. En we hebben natuurlijk het cultuurkwartier Sneek. We hebben gewoon echt... We hebben een poppodium, maar we hebben een theaterzaal. En we hebben een musicalopleiding. Maar dus ik, 24 bands, maar ik... de drumleerlingen en gewoon de zangafdeling. En dat proberen we eigenlijk maar zo'n festival. Proberen we dat alle bij elkaar te gooien. En dan heb je een heel leuk festival. Druk, gezellig. En misschien wel protégés van die je komt werken. Of hoe zit het met een drumcursus? Juist die een protoles of net? Ja, ik heb heel soort leerlingen. Nou, bijvoorbeeld Jurre, de drummer van dit bandje, is toevallig een leerling van mij. Dus eigenlijk als ze bij u op les komen, dan proberen we zo snel mogelijk in die bandjes te proppen. En dan kiezen ze marmecore spelen. Want dat is eigenlijk natuurlijk, we hebben het voor doch als muzikant zijnde nou. Dus dat werkt het heel goed bij u op het Atrium eigenlijk. Is dit festival eigenlijk het bewijs dat de bandjecultuur, ik zit even populair, waar we iets waarom is. We hebben een hele periode gewoon bij hem begonnen net met de bas en de drums van de gang, die gewoon DJ worden, of misschien wel worden oors. Maar ik had het idee dat het wel weer groeit onder de jeugd om, leuk, we keep je goed keer per bas en ik wil los. Ja, nou, ik denk dat wij daar in Snits eigenlijk net zo'n heel soort les van hadden. We hebben natuurlijk vorig jaar hebben At the Watergate gehad, het jongere muziekfestival. We hadden gewoon 4000 muzikanten terug heel Europa naar Snits kwamen om marmecore muziek te maken. En eigenlijk, wij willen daar heel graag op voortbeduren, want dat is te gek. Dat is al die jonge band eigenlijk marmecore muziek maken. En dat proberen we eigenlijk, maar zo'n festival proberen we dat uit te dragen. Dat we dat kennen eigenlijk als omgeving eigenlijk. Mooi een lidmaatschap. Ja, zeker. En vooral, ik denk dat in Friesland, dat het leeft echt. We hebben wel een muziekprovincie. Ja. Net alleen de harmonie en de braasbands. En de koren is denk ik wel wat ouder leeftijd. Maar de jeugd, ik zie overal, pop erop, hè, al die bandjes. Ja, klopt. Dus dit is natuurlijk een bandje wat al iets langer bij u repeteert. Maar zo hebben er is bijvoorbeeld, dit hier hebben bezocht om het thema is maar plastic soep te maken. Omdat we, de plastic soep in de oceaan is gewoon een ontzettend groot probleem. Dus we hebben heel soort lesjoen op basis kwam over die plastic soep. En er binnen heel soort band die dus morgen de iepening verzwaardigen op het festival. En die gaan dus maar plastic instrumenten spelen. Er wordt op containers wordt ramd. En dus we proberen inderdaad de jongere band van de basisschool en ik al daar maar te beloeken hoe leuk het is eigenlijk om muziek te maken en op festival te spelen eigenlijk. Mooi in een snits. Kom straks bij die waarom. Ik heb nog een heel programma hebben. Onder andere de Cool Quest, de gekke band. Met volle meerstil, de speel ik eerst weer So Be It. Nou, de volgende bandvergadering gaat over de vraag Wolf geen eigen noemers. Hoe gaat het met de covers? Hoe maak je hem die keuze? Ben ik gewoon favoriete noemers van hemzelf? Ja, eigenlijk wel. Iedereen brengt wel eens wat in en dan wordt er gestemd of hij doorgaat of niet. Ja. En als je hem speelt, is het vaak inderdaad zaal als bijvoorbeeld het Atrium met bolwerk of steem ik wel op oren plakken? Ja, we staan ook op dorpsfeesten. Gewoon leuk. Verschillende podia's, ja. Welk nummer game nou? Sweet Child of Mine. Ach, daar ben ik altijd voor. Live in Noordwind. So be it!
So be it. Joert hier de buis live. Het moest al hier even snel, maar het kon prima toch? Hartstikke leuk. Hoe lang speel je morgen? Een half uurtje, van 20:45 tot uur of 10:15. En hebben de setlist al klaar of net? Ja, we zouden van de nog even een vergadering, maar we hebben... Oh, er komt best een bandvergadering hoor. Nou, we gaan van de nog repeteren, dus dan zal het even helemaal oude mooi zien. En is dat nog een hele discussie of valt het wat daar? Nee, dat valt wat bij, hè? Ja, dat komt goed. Noem maar dit was kijk spelen. Is het moeilijk voor een bassist of juist net? Nou, dit nummer spelen we al heel lang. En op een gegeven moment toen heb ik via internet wat dingetjes iets zocht. En dan kom je op een gegeven moment wel tot een leuk basloopje. En dan, dat is hartstikke leuk om te spelen. Maar het op het uitzieken. Dan gaan we naar de drummer. Dat is een protégé van Klaas Pieter. Die weer achter de bar zitten te hebben. Is hij een beetje strenger zoals leraar? Of? Nee. Hartstikke chille gast. Ja. Hoe lang krijg je al les? 4 uur, 4 denk ik. Ja, en wie drumstel voort die eerste liefde, de eerste voorkeur? Ja, eigenlijk. Ja. Okay. In het laatste jaar ben ik dan wel meer instrumenten eromheen ontstaan. Oké. Dus, beetje oriënteren. Ja. Als tu hier of net, dat is een drumstel? Ja, 2. Hartstikke mooi. Goed man, dankjewel. Goed, dat is weer de drummer van Sobier. Ik mag net hing je bloeien. Ja, dat is hier levensgevaarlijk in de studio. Even. Tot de volgende keer, wat mij betreft een heel soort succes man. Ja, nee, dat komt goed. Goeie reis voor oma. Ja, bedankt. Goed, het is al je snieën. Dat weer So Be It. Straks ziet ze Heima hier in de studio, dames en heren. Mij zijn band en Murk Aukema. Ik ga nog even naar Klaas Pieter. Pieter Klaas. Ik heet het er ook al. Ja. Ja, de Cool Quest. Een van de leuke bands, hè? Ja, zeker. Ja, echt te gek. En zij ben natuurlijk in Snits echt begin vroeger. Dus dat is een mooi berichtje naar al het jonge talent. En zij sluiten het oude mooi. Ja, te gek. Stier ik al heel lang. Ja, zeker. Wow Blind Birds zien wij je die speelt in de morgen ook nog? Ja, te gek. Echt te gek bands trouwens. Ja. Ik kies hem dan net eerder maar ja, dus dat soort bands hebben. Het is €8,5. We hebben. Wat wil je nou nog meer? Het is echt hartstikke goedkoop en we beginnen om zo'n uur. Tot 1 uur gaan we terug. Dus ja, heel soort bands. Natuurlijk ik de Boogman Big Band, maar echt ontzettend soort jonge muzikanten. We hebben een hele goede dwarsfluitist die spelen komt en volgens mij voor iedereen wat wils. Een internationaal of hier in het Friesland? Ik weet het eigenlijk niet. De bemoeit je verder net met de programmering? Nee, de programmering het Kees Romers helemaal dienen. En hij had het echt fantastisch zien. Goed, morgen vers dus. Ja, en daarna dus met de kop bij Broken Brazen samen? Ja, dan ga ik even op tournee. Wanneer ga je hem voor? Waar is die? Oké. Ja. En eerst Londen dus en dan vanuit Londen voor naar India? Nee, dan ben we eerst nog even 2 dagen. Nou, ik ben dan even 2 dagen lesje aan tussen toch. En dan gaan we nog even naar India. En dan druk het. Maar dan ben ik op mijn best. Dus, wat die plaat, waar komt die hoe uit? Wordt dat een internationale release of specifiek Nederland en bijvoorbeeld Engeland? Nee, zeker internationale release. We doen nou zelfs alles zelf. Dus we hebben gewoon een eigen label oprichten. Okay. Dus we distribueren het gewoon zelf. Dus via de webshop kun je het gewoon bestellen. Dat is wel een hele klus. Zeker. Maar hij is er in ieder geval. Joert, dus de officiële release. Even voor de mensen die er meer van jaren was. Dit voor op Spotify, maar er even naar je site surfd worden? Nee, hij zit op Spotify, op iTunes en ook brokenbrass.com. Yeah. En dan With a Vengeance zit het. With a Vengeance. Yes. Lang moet vergaderen? De bandvergadering of net? Nee, dit is samen clear, hè? Nee, dit is samen clear. Ik ben hartstikke benieuwd. Goed, Klaas Pieter, de beste hier de gast. Pieter Klaas. Dat komt omdat Pieter de Boer hier aan nog weer is van de iPop. Dus dat zit me in de holle. Vergeet ik maar Pieter. Ja. Veel plezier met vers. Ja, dankjewel. Komt goed. Leuk dat je er weer is, jongens. Ja, ik zou zien aan de naam goed uit de holle. En Sietse Heimer is wel te dwaan een Murk Aukema. In ieder geval ben dat de muzikale gasten van Asus. En we praten ook nog even met een soort mensen hier ervoor en achter de bar. We beginnen eerst op Night Nice en dan het laatste uren van Noorderwiel Live. Joen bij Omroep Friesland op de radio. Casa Enema. Maar Erik Enema. En ik Joen lid ik bij de mooiste muziek in Friesland jaren. Dat ken heel vergeten pareltjes van de Friese Bries, die hebben 80 verzen. Maar ik opnames van nagelnijen Friese bands en artiesten. Soms stevig, soms apart, maar altijd nieuwsgierig. En vaak verzoen van een mooi verhaal. De Friese muziek is dit als een koers. Casa Enema. Joen van Zon ontachten. Nou, wij er bij. Bij Omroep Friesland. De Mitsubishi Outlander PHEV is electric and more. Met 2 sterke elektromotoren, een krachtige benzinemotor, 4-wielaandrijving en 1500 kilo trekgewicht.
En met een pas van New Motion laat je hem ook nog eens een heel jaar gratis. De Mitsubishi Outlander PHEV. De veelzijdigste SUV met groen A-label. Vanaf €35.990. Mitsubishi Motors. Met Even Weg naar de mooiste bestemmingen in Europa. Super voordelige busreizen. Kijk voor al onze bus-, vlieg-, fiets- en singlereizen op evenweg.nl. Voordeeluitjes.nl. Boek nu Hotel Aanvang in het Sauerland. 4 dagen all-inclusive, €149. Voordeeluitjes.nl. Met een vliegbusreis naar Sardinië? Evenweg.nl. Voordeeluitjes.nl. Weense walsarrangement Maastricht, inclusief overnachting Parkhotel Valkenburg, €237,50. Voordeeluitjes.nl. Beauty lover, helemaal in love en op zoek naar een beauty cadeau voor jezelf of je Valentijn? Nu bij Easy Paris Excel 25% korting op bijna alle geuren en geurensets. In de winkel of op easyparisexcel.nl. De beste parfumerie van Nederland. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Renate Kok met het NOS-journaal. Tegen de Rotterdamse atletiektrainer Jerry M. is inmiddels 1 aangifte gedaan. Waarschijnlijk volgen er later nog 2, meldt het Openbaar Ministerie. Vorige maand startte de politie een onderzoek naar de man van 58. De afgelopen 35 jaar heeft hij zeker 9 meisjes tussen de 11 en de 18 jaar misbruikt bij verschillende atletiekverenigingen in de regio's Rotterdam en Den Haag. Vermoedelijk heeft hij meer kinderen misbruikt. Tot nu toe was er geen aangifte tegen hem gedaan, daarom loopt hij nog vrij rond. Na een gaslek bij Vopak in Vlissingen zijn 60 mensen geëvacueerd. Ook zijn uit voorzorg 2 schepen en een naastgelegen bedrijf ontruimd. Bij het tankopslagbedrijf raakte vanmiddag een container lek tijdens het laden en lossen. De lekkage leidt tot stankoverlast. Er komen klachten binnen uit Middelburg, 8 kilometer verderop. Voor de omgeving zou de lekkage geen gevaar opleveren. Bij Vopak in Vlissingen wordt vloeibaar gas, LPG en chemisch gas opgeslagen. De Belgische koning Albert weigert DNA af te staan voor een vaderschapstest en gaat in cassatie tegen een uitspraak van het Hof hierover. De vader van de huidige koning zou ook de vader zijn van Delphine Bouel. Haar moeder had jarenlang een relatie met Albert. Bouel spande een rechtszaak aan om een DNA-test af te dwingen. Een man die iemand dodelijk mishandelde in een afhaalrestaurant in Utrecht moet 6 jaar de cel in. De Utrechtse dader van 25 kreeg afgelopen zomer 's nachts ruzie met de vriendengroep van het slachtoffer uit Maarsbergen. Hij sloeg de man 2 keer tegen het hoofd en die overleed een paar dagen later in het ziekenhuis. De veroordeelde Utrechter had al een strafblad met veel geweldsmisdrijven. Het weer op de meeste plaatsen is het bewolkt. Lokaal kan er nog een bui vallen. De temperatuur ligt tussen de 1 en 5 graden. Ook morgen is het een grijze dag en dan kan er vooral in het oosten soms wat sneeuw vallen. En de temperatuur ligt dan net boven 0. Dit was het NOS Journaal. Als is nog 1 uur te gaan met Noorderwien Live op deze vrijdag. Met Murk Aukema, akoestische set zullen ze doen. En Sietse Heim heeft voor misschien plaat. En die had de hele band mijn naam. Dit alles en nog volle meer. Graag ondadelijks. De nieuwe Renault Kadjar, SUV van Renault. Kwaliteit zit in de details en die hoeven niet op te vallen. Die moet je ervaren in het echte leven. Kom van 31 januari tot en met 4 februari naar de SUV-dagen en ontdek Renault Kadjar. Meer informatie op Renault.nl. Ben jarig en heb daarom speciale aanbiedingen voor je. Bijvoorbeeld op de Samsung Galaxy A7. Kijk op ben.nl. Opruiming! Laatste kans op gigantisch veel korting bij Kruidvat. Nu tot 75% extra kassakorting op alle producten met een gele sticker. Daar moet je snel bij zijn. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Optrekken en afremmen met 1 pedaal, rijden met ProPilot, automatisch inparkeren. Bij Nissan kan het vandaag al. Ervaar zelf de Nissan Intelligent Mobility technologieën in de 100% elektrische Nissan Leaf. En dat voor slechts €47 bijtelling per maand. Koop hem nu, rij er deze maand nog mee en profiteer bovendien van een klantvoordeel oplopend tot €2600. Kijk voor meer info en voorwaarden op nissan.nl/leaf. Nissan, innovation that excites. Kom nu langs. Welkom bij ABD.
Het is weer vrede midden, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste woord alweer van Noorderwien Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. We hebben op achtergrond Murk Aukema hier en zijn muzikanten. Die ben nog even aan het soundchecken. Het is wel leuk, want bij de heren van Muziekkamer... Wat zei het? Check, zeg ik. Ja. Het was heren ben je van Muziekkamerconcerten binnenkomen. En wie weet het, wij doen graag wat met huiskamerconcerten. Ja, maar ik zie dat je weer een mooie nagel naar hier te meer te beginnen, of niet? Ja, daar ben je wel mee bezig. Hè? Dat is, dat is mooi. En zelfs voor het takkenseizoen hebben we al voor de 6 concerten hebben we al 10 kandidaten. Serieus? Ja, het gaat maar terug. Hè? En de laatste keer toen we uiteindelijk al laten vol. En dat is eigenlijk een beetje te volle. Maar ja, het haast wat te succesvol. Nou ja, het is ook zo verrekte gezellig, Willem. Kijk, allemaal bekende mensen komen. Er is een soort muzikale familie. En nou, het is heel dichtbij de mensen. Ze kunnen met iedereen praten. We praten altijd ook met iedereen die binnenkomt. Het is zo echt een muzikale huiskamer. Het wordt een vriendenclub, hè, een beetje. Het is echt heel gezellig. Het is eigenlijk jammer dat ze weer fort zijn op een gegeven moment. Het is 6 uur en dan ben je al je dan wordt het stil, hè? Zin ik de afwasken en dan denken we... Oh, wie deed het? Nee, dit wie het. Wel leuk, want hij ziet laatste jaar hoe Sietse Heima hier bij de hele band. Hij komt ook bij hem spelen, hè? Ja, Snijro Wikker komt er. Ja, we hebben wel heel lang geregeld natuurlijk. We wisten helemaal net dat hij een cd aan het opnemen weer. Toen had hij die Orde cd nog. En ik vind het hartstikke leuk dat hij nou op dit moment krijgt buis komt. Neemt hij dan ook de hele band mee of net? Nee, hij neemt alleen de pianist mee. Dus misschien in klein gezelschap. In klein gezelschap. En mooie liedjes. Hè? Dus dat wordt weer gezellig. Dus maar iedereen die daarheen wil, die 10 februari is Frank, hè? Ja. Dan die kan zich op, aan muzikamer.nl, www.muzikamer.nl. En dan... Volgens mij maar even. Wat zit er meer op stapel? Wat ga je nou aan? Komen die hier? Of die alle hier dan? Met papier, maar de huiswerk er een bij. Maar ik heb het zo druk allemaal. Ga je altijd opschrijven? 7 april, Stowaway. Een trio, die zingt voor het grootste deel a cappella. Alleen met de gitarist erbij. Hartstikke gezellig. Zulke gasten. Riversongs. Ja, Riversongs. En 19 mei Piet Kok en Roelof. Want die hebben we ook als eerste gasten gehad in de muziekkamer. In 2014 of 2015, ik weet het niet meer. We zijn zo lang bezig, joh. Dat gaat zo hard. Ja, Piet heeft een belangrijke hier, Vlien hier in ieder geval. Zijn 50-jarige jubileum. Hè? Ja, dat weer geweldig. Dus af en toe dan bellen we nog helemaal kort en dan... dat komt goed. Dus zeiden ze dat in het voorbijgaan je krijgt, hè? Met je hem gaan op reis? Ja, ik ga op reis. Je hem naar een held, een muzikale held daar. Ja, in ieder geval een van mijn muzikale helden. En van Alco. Ik ben met Alco, is violist. En Alco, dat is de jongere broer van Frank. Ja. En we gaan met je trein naar Engeland, naar Peterborough. De laatste, Tom Paxton, die komt namelijk op tournee. 14 dagen vanuit Glasgow naar Zakte en de anderen in Engeland. En dan het laatste optreden in Peterborough. En dan gaan wij heen. En ik zei, het mag Thomas een keer wezen. Want die man, dat is de tweede keer dat ik nou Schengen. De eerste keer heb ik hem op in de 80 jaren op het Renato Festival. De tweede keer in Amerika. Op het Clearwater Festival. Toen heb ik nog mij zongen. Toen heb ik nog geen refrein mij zongen. En samen leren lied weer dat. En nou gaan we erheen. En we hadden er heel soort zin in. Ik ben met een schilderij bezig van hem, een portret. Ja, schilderij. Hè, dus, die zullen we hem aanbieden. En dan uw CD natuurlijk van de company, waarop een aantal nummers van Paxton staan. Komt goed. Muzikamer.nl is het, hè? Ja, zeker weten. Zul je hem gauw weer, hoop ik hier. En straks blijf lekker heen van zitten en dan een kinderfest of vatbroek of je hem concert. Ja, hey, bedankt. Leuk dat we daarin binnen gezellig. Ik draai me om en zie ik jouw stoere heren hier zitten. Waaronder Murk Aukema, die heb ik graag te gast. Heel wel een tijdje alleen, Murk, hè? Dat helemaal niet, val mij meer dan een jaar wel. Zo lang al, hè? Ja, ik denk het wel. Ja. Nou, tijd genoeg. Tenminste, een heugtijd om die hier weer eens even te melden. Je maar aan, je mag nog een feestje ook, hè? Ja, ik moet zo meteen nog even goodbye aan de directeur van SC Heerenveen jongen. Ja. Dus een borreltje en dan mag je nog wat spelen. Ik ben je fjouwen of ik dan al in? Ja, alleen nog. Doe eerst heren, stel even de heren voor. We hebben Vladislav Petrachuk.
Ja, een tongbreker. Precision, ja. Op de gitaar. We nemen Pieter. Ja, we nemen Pieter. En we nemen hem flat. Lars Korpershoek op de drum. En Kees van der Linden op de bas. Ik zei voor data, er is theater in. Wordt het een beetje theatersetting voor dat? Ja, daarvoor ben we er nou eigenlijk. We hebben 9 februari in Theater de Bresje in Leeuwarden. Prachtige locatie trouwens. Ja, prachtig ding. En 16 februari in Opende in Baron Theater. En daar was ik nog vervolgend jaar, theaterkes? Nou ja, uiteindelijk is dat mijn droom. Dus dit is de eerste set eigenlijk. Het is een beetje shan. Ja, komen de meesten op houden. Ja, het is toch... Maar de kaart met bestellen via www.murkaugma.com. Nou, dat mij. Ja, maar daar ben we voor. Absoluut. Ja, zeker. En het leven van een muzikant is hard. En dat mij we best een beetje stiepen, Jan, vind ik, via dit soort podia. Hey, je moet een aantal nummers spelen. We beginnen mee. We beginnen met Maybe It's One Life, Live It. Bliet hem te binnen. 11 jaar, Murk Aukema, live in Noorderwien. Sitting there the other day on a spot where home was far away, just wondering why we're here. And in a little while all disappear, 'cause this is just for nothing. Or is it for something good? At least listen to your heart, 'cause your heart will tell you the truth. 'Cause maybe it's one life, live it. 'Cause maybe it's one life, we'll see. Just open up your eyes and try to realize that maybe it's one life, live it as free as you can. Another useless day. It seems like nothing comes my way. So ready for something new. But none of my dreams seem to come true. 'Cause this is just for nothing. Or is it for something sweet? At least listen to your heart and follow its lead. 'Cause maybe it's one life, live it. 'Cause maybe it's one life, we'll see. Just open up your eyes and try to realize that maybe it's one life, live it as free as you can. Just for nothing. Or is it for something good? At least listen to your heart, 'cause
your heart will tell you the truth. 'Cause maybe it's one life living. 'Cause maybe it's one life we'll see. Just open up your eyes and try to realize that maybe it's one life living as free as you can, as free as you can. But you got to realize that maybe it's just one life, live it free. Go on now and live your life free. Just live it as free as you can. You live your life free. Live it as free as you can. Dankjewel. Is de bedoeling dat we klik nog in door? Of? Ja, terug hier. Ja, hè? Ja. Doe me maar even. Ja, nee, dat hier we van de week oppraten even. Maar Oh, oké, ja, sorry. dit is een live show en door de week hebben we wat gehad. Nou, wat wordt het volgende nummer? Yet try. Speel je! You might like your routine life and don't get me. You could lay out your towel and stay safe and sure, or jump into that river, it might lead you to more. See, I'd rather miss a long shot than end up with a sigh, 'cause life's just too boring not to try. Your routine life and don't get me. See, I don't need to know where tomorrow's bed will be. You could lay out your towel and stay safe and sure, or jump into that river, it might lead you to more. See, I'd rather miss a long shot that ends up with a sigh, 'cause life's just too boring. Oh! Stay. And yes, I change my mind like a million times a day. You could lay out your towel and stay safe and sure, or jump into that river, it might lead you to more. See, I'd rather miss a long shot that ends up with a sigh, 'cause life's too fucking boring. I'd rather miss a long shot that ends up with a sigh, 'cause life's too fucking boring not to try. You could lay out your towel and stay safe on shore, or jump into that river, it might lead you to more. See, I'd rather miss a long shot that ends up with a sigh, 'cause life's too fucking boring not to try. Dankjewel.
Nou, ben we er al op tijd bij. Hey, Murk, even nog 2019. Theaters dus in. Ja. Schreeuwen. En verder nog plannen? Ja, de BIM-plan. Maar ik ken zoals altijd. Ja. Nee, ik ken er net te volgen, puur omdat dat gewoon nou net heel duidelijk is voor jezelf. Nee. Goed. Dat jouwste tijd hebben. We houden ons nou even gericht op de theaters in ieder geval. Ja, wat kunnen mensen net verwachten als de theatershow van die show? Ja, de theater, het is eigenlijk gewoon een optreden in het theater. Maar dat is... Maar dus dwarsverband met oren noemers van oren bijvoorbeeld? Of toch staan ook alleen maar eigen werk? Het is ongeveer 90% eigen werk. En er is eerst een akoestische set. Daar werd het eigenlijk om het luisteren naar teksten en zo. En dan na de pauze komt er gewoon een volledige bandset. Oké. We hebben even een laagje erbij dus. Ja, zeker. Ja. Dit is dus maar meer wat akoestische set zal wezen. En, ja, leuk man, spannend. Ja, zeker. Wat het laatste nummer? Escape. Live in orde in. Murk Aukema. Up till the break of dawn, trying to figure out where I went wrong. I kept looking for the backup key to look back as far as I can see. Well, that's when I realized I'm on a derailed train that just kept moving me deep into the forest where no one will ever hear you scream. The only help in troubled days be from your own one-man team. Let me escape from the dark side of the moon. The bright side is where I long to be. Let me escape from the dark side of the sea. 'Cause I keep following my shadow, but my shadow should be following me. Even deep into a lone town, there's only one place where I will be found. I always seem to end up in the bar till only the barman is around. Every time I think I change, I wake up next morning covered in stains. People say it's just the face, but I'm so sick and tired of these games. Let me escape from the dark side of the moon. The bright side is where I long to be. Well, let me escape from the dark side of the sea. 'Cause I keep following my shadow, but my shadow should be following me. Let me escape from the dark side of the moon. Oh, the bright side is where I long to be. Let me escape from the dark side of the sea. 'Cause I keep following my shadow. Let me escape from the dark side of the moon. Oh, the bright side is where I long to be. Let me escape from the dark side of the sea. 'Cause I keep following my shadow, but my shadow should be following me. My shadow should be following me. My shadow should be following me. Dankjewel. Wauw, fantastisch. Ik doe haast net te vregen. Haast nog hier? Hebben we nog één? Ja, tuurlijk hebben we nog één. Ja, zeker. Ik heb wat tijd hoor. Ik denk, alweer praten. Nee, speel je het voor de best. Ja toch? Ja. Ik wil nog... Gaan we lullen of gaan we spelen?
Vlad? Even meedenken, jongens. Ja. Ja. Ja, doen we. Mooi. Geen idee. Ja, sometimes? Ja. Mooi, mooi. Ja, dames en heren, het is een live show. Spontaniteit is gewenst. Bedankt dat we je wijs mogen, Willem. We gaan nog geen Oscar in aan. Doe maar eerst nog een nummer spelen. From the moment I was born, I just wanted to do more. With the way I wanted, always been fighting for my goals. Traveled through a lot of different lands, could break rocks with my hands. Guess I've never been scared. If it don't break, it only bends. Except for love, something you can't control all alone. No matter how much you wanna start a family and home, there's two hearts and two minds too. So you could fight all you want, but sometimes it has to come to you. Ride a bike when I was 3, when I was 6 I could see my life wasn't planned out. I just needed to be free. Some people say I'm still a kid, but I experienced quite a bit. Like if you want something in life, go reach out and grab it. Except for love, something you can't control all alone. No matter how much you wanna start a family and home, there's two hearts and two minds too. So you could fight all you want, but sometimes it has to come to you. Except for love, something you can control all alone. No matter how much you wanna start a family and home, there's two hearts and two minds too. So you could fight all you want, but sometimes it has to come to you. Je doet het je goed als muziekliefhebber. Fjouwer, geweldige muzikanten op een richtje. En dan krijg je dit soort hele mooie festjes. Tuurlijk, over smaak valt niet te twisten. Maar ik vond het heel mooi. Dankjewel. Dankjewel. Heren, dank. Tot de volgende keer. Succes. En nog even bij de theatershows. Wanneer precies en werken we? 9 februari in Theater de Bres in Leeuwarden. Ja. En 16 februari Baron Theater in Opende. Ja. En hoor de sites even in de gaten. Want misschien komen er nog meer oren. Leuke optredens bij huiskamerconcerten. Wat dan ook. Dit is in ieder geval fantastisch. Dankjewel. Kaarten met de kraan via www.murkaukom.com. Hartstikke mooi. En overwegen. Doe maar staan een feestje. Ja, ik ga maar naar een feestje. Ja. En even, dat vind ik altijd leuk met muzikanten. Dan maar staan op een feestje met bitterballen en een drankje en een toespraakje spelen. Nee, ik ben daar gewoon, denk ik, achtergrondmuziek. Dus, maar doe dan ook eigen werk of pak dan wat bekender werk of zo? Nou ja, beide. Bij mijn tronken heen. Ja. Leuk man. Goed zo. Dankjewel. Mooi. Ja. Precies, straks zei je Sietse Heimer hier in de studio en de bekendmaking van 5 iPop nam met Pieter de Boer. Maar eerst het Nijs. Eindelijk hebben we een patiënt een oer. Maar wat nou? Op ziek naar vermogensbeheer in Friesland? Vermogensbeheer Friesland op een jouwer. Kom langs of skil je us. Sjog op uw website vermogensbeheer.nl. Vermogensbeheer Friesland. Persoonlijk en dichtbij. Kruidvat laat je huid stralen. Nu alle, ja echt alle Nivea gezichtsverzorging en reiniging voor dames en heren 1+1 gratis. Dus smeer hem gauw naar Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. De Mitsubishi Outlander PHEV is electric and more.
Met 2 sterke elektromotoren, een krachtige benzinemotor, 4wielaandrijving en 1500 kilo trekgewicht. En met een pas van New Motion laat je hem ook nog eens een heel jaar gratis. De Mitsubishi Outlander PHEV. De veelzijdigste SUV met groen A-label. Vanaf €35.990. Mitsubishi Motors. Gniertje maar rederijdoeksen van een winterskielge. Reis je van 1 februari rond maar 31 maart en ontvang €50 korting op de auto. Deze actie is ook geldig in de februarisvakantie. Sjog en boek voor 3 februari op rederijdoeksen.nl. Omroep Friesland. Oostemt op Dij. In verband met zijn nieuwe album, ze waren dus van alles nog jaren, van Sietse Heima en zijn band, live optredens en de peteren. Maar nu eerst het nieuws uit de provincie met Erik Enema. Op de Vuurtour van Vlieland is ver verbroekt met het kankerverwekkende Chroom 6. De Vuurtour stiert al zo'n van 16 stijgers voor een opknapbeurs. De renovatie zo kriest vlieden die het kleerwijzen, maar er is nou eerst stillijn en zo pas na de simmer kleerwijzen. Burgemeester Tineke Schokker is nog maar correct op de hicht gesteld. Ze neemt de verve gevaarlijk, maar hoopt het wel en het ik vertrouwen in dat die verve de veilig houden wordt. Ja, dat is, dat word je net inademen en daar word je vier beblowen. De onpak, dat is Vlieten hier al heel goed terugpraat met de mensen. Ze ben een paar keer ik op het eiland wist om in u toe te lezen hoe ze het onvlijnen. En aan alle kanten heel zorgvuldig en vooral ik de verwerking van die verf. De steerderfractie van de VVD maakt het hem zwaarder hoe de toekomst van het ontvlechten van de traumahelikopter op de vliegbasis Ljouwert. De fractie vreegt hem al dat de helikopter hinderende Finekin van de regels omtrent de loodsbelasting. Omdat het vliegverkeer van de traumahelikopters maaiteld wordt zien alle vliegbewegingen van de vliegvelden, kan het zo wijzen dat het al vlechten behind wordt. Dat kan gevolgen hebben voor het aantal vlechten van zowel de waardhelikopter als voor de militaire vlechten. De waardheli telt het oude hier al haast 700 vlechten. De VVD had de vraag een deadline bij het college van deputaire Steerten. De politie is op zoek naar het zoeken van de onrijding tussen 2 auto's op de Oudstudiek. Waarbij het man uit Joen, een 53-jarige man uit Minneskeer, om het leven kwam. Het ongeluk wie jongens om 8 uur heen op Oudstudiek, richting Friesland. Door nog onbekende oorzaak botste de auto van een man uit de Griek achter op de auto van de Minnesgeerster. Tjoegen kunnen contact opnemen met de politie. De Matgouwen die weer aan het dichtsliekje van het Nannewiet, de natuur- en recreatieplassen bij Oudehaske. Hoe een paar kunnen mensen net langer zwemmen naar de orenkant omdat ze er doorheen rennen. Er is daarom een stichting opgericht die op korte termijn met een plan van aanpak komt. Het is een initiatief van recreatievereniging van het Nannewiet, die hier al hier een dwaande is. Nevens de voorzitter is achterstallig onderhoud op het Nannewiet het grootste probleem. Het water nog, het is vanmiddag droog, zo nog eens een snierbui. De zin komt er nog even bij, het wordt maximaal 2 graden. Dit ziet een matige en wat eerste wind. In de joen en nacht opklarings en lichte frost, het vriest een graad of 2. Morgen is het bewolkt, in het watergebied kans op een buiken en verder droogwaar. Wat je smaak ook is, het kant-en-klare recept voor jouw nieuwe keuken staat in het 100 pagina dikke keukenboek van Superkeukens. Vraag hem gratis aan op superkeukens.nl. Zo doen wij het. Superkeukens. De nieuwe Renault Kadjar, SUV van Renault. Kwaliteit zit in de details en die hoeven niet op te vallen. Die moet je ervaren in het echte leven. Kom van 31 januari tot en met 4 februari naar de SUV-dagen en ontdek Renault Kadjar. Meer informatie op Renault.nl. Eurojackpot heeft weer de grootste jackpot van Nederland. Want aankomende vrijdag staat de jackpot op 49 miljoen. Ga naar de winkel of eurojackpot.nl en speel mee. Eurojackpot is een spel van Nederlandse Loterij. Speelbewust 18+. Je kent ons wel, Giraf. Perfecte shirts voor mannen. Ontdek nu het nieuwe Giraf. Met overhemden, hoodies, truien en sweaters. Ook in lengtes. Shop nu de nieuwe collectie op giraf.nl. Giraf, met een V. Specsavers Audiciëns is blij en trots. Want we zijn voor het 2e jaar op rij uitgeroepen tot beste audicien van Nederland. Uit de vele stemmen bij de beste winkelketenverkiezing scoorden wij het hoogst op deskundigheid, service, betrouwbaarheid en klantvriendelijkheid. Wij nodigen u graag uit om dit zelf te ervaren middels een gratis en vrijblijvende hoormeting. Dus maak snel een afspraak bij de beste audicien van Nederland. Specsavers Audiciëns.
Shop de wintercollectie op giraf.nl. Giraf met een V. Laatste kans. Nu bij Trekpleister 50% extra kassakorting op artikelen met een roze sticker. En zelfs 75% op kleding met een roze sticker. En wekelijks nieuw aanbod. Trekpleister. Altijd meer drogist voor jou. Optrekken en afremmen met één pedaal. Rijden met ProPilot. Automatisch inparkeren. Bij Nissan kan het vandaag al. Ervaar zelf de Nissan Intelligent Mobility technologieën in de 100% elektrische Nissan Leaf. En dat voor slechts €47 bijtelling per maand. Koop hem nu. Rij er deze maand nog mee en profiteer bovendien van een klantvoordeel oplopend tot €2600. Kijk voor meer info en voorwaarden op nissan.nl/leaf. Nissan. Innovation that excites. Kom nu langs. Welkom bij ABD. Omroep Friesland. Noorderwiel live. Bij Willem de Vries. En nog iets, ja, hoe het again met Noorderwiel Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Dat we de Migrade Blitzkip ziet ze heimen joert hebben met de hele band. Waar we geleden weer al even solo hier. Om zijn feestje van komende snijn, ik oon te kondigen. Dwarpshoes Weidem. Ik liet voor de meesten die het beeld bij het affiche zien, ziet ze heimen dus met zien beter witten in. CD is de hele week al draait door collega Erik Enema. En naast mij zit is de Klaas Pieter Klaas Jan. Piet Dauma, ja. Piet Dauma. Ik ken al, ja. Ik heb jou het zo'n ruzie mijn naam. Ik ga 4 uur roeren en dan doe ik in bed. Dan kom ik er dit weekend niet meer uit. Nou nee, ik maak morgen een concert. Pieter de Boer, leukste best. iPop. Ja, we beginnen weer voor. Volle bak weer? Ja, absoluut. Het is tot 22 april, dus we zijn alweer druk in de fabrieringen. Hoeveel edities intussen? Wist u, heeft het bijhouden? Hoe zie ik het aan nog? 32 volgens mij. Ongelooflijk. Ja, we beginnen still going strong, hè? Is het nog steeds leuk om te organiseren? Ja, absoluut. Het is wel lastig om steeds naaiere bands te vinden. Ja, maar dat bollen je een bol, hè? Tuurlijk, en er komt zo nou en dan ook wel of een oud gediende wie wat nice doet. Maar echt de jeugd, daar kun je wel eens wat nice van hebben. Ben golfbewegingen. Hè? Ja. Zolang ik dit werk al doe en bij de omroep werk je, dan gaan we het over de nieuws has we zo'n laring Friestalige acts. En soms dan zakkert het ook weer even voort. Welke golf zit we leeg of heug? Nou ja, qua jeugd zit wel leeg, denk ik. Maar qua ik als boeken overal op is het heel makkelijk. Want ik hier eigenlijk in begin oktober eigenlijk de line-up al rol. Dus dat is wel lekker. Dat ben je wel heel betiet. 5. Zullen we de eerste doen? Nou, die stiek je niet. Ja, stiek ja, dat is Sietse. Sietse met de band. Die begin oktober eigenlijk al klaar. Ja, hij weet vergeten, man, maar... Je maakt aan, maar hij doet Jill praten. Nee, maar ik hoorde je mail net lezen. Ik hoorde het bestand net die hebben niet. Dus, het contract is nog onderwijs. Dus ik denk van, nou, dan zullen we wel omwijzen. Doe je net de antivirus, maar de antivries gewoon dus op een computer. Ja. Zoiets. Het lijkt van de hoorn uit. Hij heeft een prachtig album uit. Ja, dat vinden wij ook wel heel wichtig. Vooral op natuurlijk altijd meestal naar je albums komen. Dan moeten ze gewoon op het festival staan. Dat is wichtig voor u. Straks te horen van jouw naam. Leuk, dat is de beste Pieter de Boer. Ik ging de man daar. Wat ik al zei. 2 weken in Hiekje meer al even solo. Maar ik zeg, kom vooral waarom. Maar dan ook die even met de hele band. Die haar vind ik leuk. Dat Vertjene track vind ik. Hij maakt het net alleen een mooie versjes. Maar draait intussen. Hoe lang kan wij mee? Ja, een gewensvraag. Ja, maar voor het echt zeggen? Nou, heel lang dus. Ja, die is bij de oud-gediende van deze provincie, meneer. En dat bedoel ik met respect. Ja, inventaris. Ja, maar dik 40 hier al, ja. Ongelooflijk, toch? Natuurlijk, de eerste periode natuurlijk als tiener zijn echt hobby natuurlijk. Ja, maar dus dit is mijn album. Ik bedoel, daar heeft de proteïne stutsen. Ja, dat is wel zeggen, ja. Ja, wat wiert dus weer de bevalling? Of vliegen de versjes er samen uit? Nou, nee, dat valt wel mooi. Dat vestigskroon, dat doe ik net alleen maar ten tijde van het opnemen van zijn album. En de light was wat en ik scroll er wat nice bij. En het is altijd een mix van wat nijere versjes en versjes die de line. Maar soms zie ik versjes bij elkaar die met je bij elkaar passen. En een paar van deze versjes ik ben op vorige CD kent. Qua thematiek en qua... Nee, dat is al klaar in, maar ik vind dat het geheel dat ik nou maak, ze passen wel bij elkaar. Mooie versjes. Stel even de band voor, waar is mijn naam? Nou, dat is Marije Hoekstra. Hoi Marije! En Marije had haar broer ik mooi, dat is Jan Hoekstra. En om daar in Jan te belonen, dat is Jan van der Waal, die komt van de andere kant van Oosterdijk. Het is wel een Fries, ja? Het heeft weer in de war, maar die dik, hè, Jo Ruud? Ja, hij heeft wel wat vertraging. Nee, hij weer als eerste. En dat is mensen zo round.
Menzo live. Yeah! We praten nog even over het album. Je zit in ieder geval op iPop. Ik mij de hele band. Nou ja, dat wordt een dik feest natuurlijk. Ik wil hem vragen om eerst waar moesten spelen. Welke game doen? Nou, we moeten met het titelnummer beginnen. Dat is Sin Better Wet Nien. En daarna, waarom is het zat het is. Sitzeheimer en band live in Noorderwien. Ja. Besteen. We draven vliegen van de paas, van een beetje leen. Een vaste baan bij het vaste giet in een onwisse tijd. Maar ondertussen weet ik wel dat een wissigheid nooit bestaat. En dat denk ik bij mijzelf, beleef je maar een keer. Volg je in het nemen risico's, of valt het soms verkeerd. Is het geen beter weten in, is het geen beter weten in. Oh, ben ik nog gek, of ben ik geen vriend, is het geen beter weten in. Oh, een man van luxe haakt nooit bester, had mij nooit wat zijn. Als ik mij maar herken en droeg zeer als het ruim. Ik hoef net meer als ik neder ga, dan stiet maar in de waai. En vier vooruit en luid me net, dus leef ik bij de dooi. En zonder vreeg ik mij hoor, doe ik het wel goed. Denk ik zo'n letter, dus meer als de dooi van jou. Dus het geen beter weten in, het geen beter weten in. Oh, ben ik nog gek, maar ben ik geen vriend, is het geen beter weten in. Is het geen beter weten in, is het geen beter weten in. Oh, ben ik nog gek, ben ik geen vriend, is het geen beter weten in. Oh, toen ik het iets op squallen ziet, voel ik de gitaar. Het leren net een goede, maar het rekken alles naar. Er zijn de huid en mem de kisten, het leefje van de wien. Volg ik me net, al hier misschien, ze beter weten niet. Dat is wat rijkdom van mij is. Al is het vaak in vetpot en poppen dat toen is. Maar zolang het mij voldaan in jou, leef ik van de wien. Volg ik me net, al is het misschien geen beter weten in. Is het geen beter weten in, is het geen beter weten in. Oh, ben ik nog gek, leef je van de wien, is het geen beter weten in. Is het geen beter weten in, is het geen beter weten in. Oh, ben ik nog gek, leef je van de wien, is het geen beter weten in. Oh, ben ik nog gek, leef je van de wien, is het geen beter weten in. Dankjewel. Dan krijgen we nou, waarom is het zat het is. Het is een verske skreun door de mem van mijn vrouw stoorn is. Die ongeveer even hard als ik nou. Nou ja, dus dat je een harde vlier, als je vrij jong bent, dan maakt dat het wel impact. En dat, als ze wat ouder binnen, dan kun je er meer vrede mee hebben, maar in zijn geval, nou ja, dat het wel wat. Ja? Ik zocht rennen
wel de leegte in die het. Ja, de stilte in die woorden. Ik weet wat aan die fret. In die holle spookje vragen, daar is het antwoord net op wist. Waarom wat een barre mat? Waarom is het zaad het is? Ja, alles des te bleundest, alles des in de rest die vloest. Is onder die voeten voetslaan, nog kiezels in het roem. Leef je bij het besef, dat je leven geweest is. Waarom wat een barre mat? Waarom is het zaad het is? Oh, zo vallen nog te winnen, zo vallen nog te gaan, zo vallen nog te zitten, zo vallen nog te gaan. Maar wat gaan we stonen wezen, als je het net niet wist? Verslaan bloos de achter in de stilte, die het verskorrend is. Kisten net begrijpen wat wie van de zin. Het enigste dat sto wist is dat net eens ook skeren kan. Dat spook je nog te vragen waarom dit zwier gemis. Waarom wat een barre mat? Waarom is het zaad het is? Oh, wie er me worden, wie zit maar die aan? Wat verder nog te doen? Maar wat valt er nou te zeggen? Dat rest breng ik in. Koester je wat best had, een leven die dan net zonder zin. Sietsenheimer en zijn band. Even wat er in die cd zit, mooi verhaaltje. Toen ik jet iets op squallen zie, vond ik de gitaar. Het kwam, het leren net te goeren. Maar het rekken al een snaar. En als zijn hij de mem, door kist net Libby van de Wien, volg ik mijn het, al wie het misschien beter weten in. Dit klinkt als een stelling, maar die, en dat vond me op, Sietse, die plaat hiet officieel, zijn beter weten niet, maar een vraagteken erachter. Is dat de vraag die stond de luisteraar stelst, of gewoon die zelf? Ja, hoe zullen we dat eens even? Ja, we worden ook filosofisch. Ja, ik heb in de gaten. Nou, ik denk, het is wel mooi om die vraagteken erbij te zetten. In de songtitel heb ik dat net. Maar ja, als je de vraag stelt van, is het je beter weet niet? Dus dan mag je bij jezelf de redening in van, ja, is het dat ik? Maar in het vers gesteld ik van, hij kiest natuurlijk een protte. Ja, die vroeger normaal dat die hard mensen zijn van neem een goede baan, hebben een diploma, neem een baan. En dan best voor de rest van hun leven klaar. Jonkie broek, die verstaan zijn met hij dan? Ja, maar je weet zo lang nog wel dat zelfs een ambtenaar of wat voor hen een hele vaste baan weer, dat is niet meer zo. En dus wist je het sowieso al net meer. En sowieso had dat net in het leven. Want ik bedoel, ik keer waarom was wel deel onder die. Ja. Hey, maar ik denk, ja, dat keer ik beter. Maar wat werd je hard luid. Is dat altijd hetzelfde was bij jou? Ik bedoel, had je ooit spijt van hoorn dat het muzikantenleven opzocht? Dat kan een droom wezen. Maar dan kan ik een soort point of no return op een gegeven moment komen. Van ja, dit is mijn leven. Hier heb ik mijn oorzien. ja. Ik zit er dat te zeggen. Ja, nou, dat ben ik natuurlijk wel gedacht. Als muzikant had je het net altijd even breed. Nee, dat ben ik natuurlijk wel gedacht. En daarom stel je die vraag. Is het misschien iets beter weten? Nee. Maar dat is natuurlijk, ja, je bouwt in feite niks op. Maar ja, ik ben eigenlijk gewoon in de muziekrol, Willem. Ik wist nooit wat ik worden wou. Vroeger dacht ik weer bioloog, nu het zelf wat oors worden. Ik ga het voort alleen maar voort. Maar misschien is dat best wel een hele goede bioloog. Ja, nou, ik zwaar dat de trek van de trek op gang komt. Maar
Nee, maar ja, ik ben erin rollen. Zoals ik zei, de eerste keer mijn vrouw en mijn fuck. En hartstikke mooi. Maar ja, van die ene komt door. En dan rol ik in de Koberschaal en Rappelschaal. Nooit speel naar landelijk. En daarna pik me. En toen pik me begon, dacht ik van, nou, ik maak wel een squalen. En dat weer die verkopen weer dat net samen. Toen ik pik me begon, ik best, ik wil wat volgende muzikale avonturen omgaan, maar ik heb wel een squalen. Ik heb een leraaropleiding die in voor leerkracht tekening handvaardigheid. Ja. Maar heb ik het eigenlijk net zo heel vol die in, want op het moment dat we begonnen met te spelen in mijn Pigmeet, gelijk de eerste hier 100 optreden. Nou, ik kan je voorstellen dat de opleiding ik wil wat langer doen. Ja, en weer een landelijk succes heb je met hele land op een Delwest. Ja, mijn studie weer net een landelijk succes. Maar... Nee, de muziek al. Ja, nee, maar ik heb de opleiding, ik heb diploma wel halen. En dan zijn hier van de master met de 12 vakkige opleidingen eruit. De master dat is klaar kan. Wat ik mooi vind is al die decennia net in een soort eigen werkelijkheid. Dus hing je best maar nog steeds een vraagteken dwars te stellen. Ja. En maar toen pik ik niet stappen, nou toen ik wel even, ik denk wel, ja, nou, dan maak ik maar een baan zieken. Maar gelukkig zei mijn vrouw, daar zit ze. Die zei van, wist wat stoten was, gewoon muziek maar eens blowen. Nou, en daar ben ik wel dankbaar voor. Ik je voorstellen. Ik kom aan bij die. Waarom? Ik ga naar Pieter de Boer. Want Pieter, wie had bekend maakt het zietje en zijn band op een iPop zit. Ik wil nog wel een stuk wat naam. Nou, zullen we nog draaien nog? Ja, en dan durf je het nice door de lijst. Een cliffhanger. Ja, leuk is dat. Ja. Nou, we beginnen met Ljouwbier, de band. Die het al een periode net stond, dus die is ik weer aan de beurt. En dan krijgen we Adrie de Boer. Ja. Die komt solo. Oké, daar had hij Sankjes. Ja, die bloot het hier. Nou, die is vriend die voor het eerst weer omkomt. En die bloot. En daar komen eigenlijk alleen nog de eenmans bands. Dus maar. De singer-songwriters, de troependoer. Ja, een één-band is dit dus. Maar die maakt ik net bekend. Dat komt nog eens even. En we hebben Sjoukje van der Land. En die is wel naai voor u. Die hebben we nooit op hand, dus ik ben benieuwd wat dat wang je op iPod. Komt ze met muzikanten? Mensen een koor mee, want ik ga ze hier al een pikken gewoon mijn koor. Nee, ze komt net met koor, maar wel met muzikant. Ja. En ik in haar zangjes heel. Een echte muzikant. Hartstikke mooi. Goed, straks de laatste van iPop. 22 april, dames en heren. Dan gaan we nog wijdweidig bij stilstaan. Hij is nog even op stem zitten. Wat worden de komende 2 nummers van je? Litty Dags de naaien. Maar er wordt de eerste volle naaier in de wereld en vaak best de slachtoffer daarvan. Ik ben vrede tien. Ja, ik ben vrede tien. Dat grote geld en zijn naaien werd bijsteest. En ja, door die feiten niks van. En dat vallen nemen, wat flex je me nou. Ik vind het wel mooie titels. Luister goed naar de tekst, dames en heren. Sietse Heima en band live in Orwin. Turbulent, drinken om elkaar, binnen we dat nog wind. Heerlijk door het langst, is wat is mijn pak saai, maar get er om de vangst, dan horen meisje naai. Ai, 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 nee, het is wat er lijkt, nee, het is wat het is. Denk maar aan de sticker en aan de lobbyist. Al dit hij niet vertellen erop, de slimme charlatan, want de rekken het betellen, terug de lietse man. Litty dags de naaien, let het net begin. Litty dags de naaien, het is tijd om op te staan. Het grote kapitaal kent de mesken van de wet. En horen even het verhaal, visjes touw achter het net. Heren van de bank, hun geen aan de haal. Als een soort van tank, hun mooi kapitaal. Ai, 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 litty dags de naaien. Net begin, litty dags te naaien, te staan. Ja, litty dags te naaien, litty net begin, litty wanden kraaien, te stiet hem op te staan. Ja, la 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 la, ja la la la, ja la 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 la, ja la la la. We binden pop en oren touw in de handen van de macht. Beval je brave trouw als een lam op de slag. Doet die rij vermoerskin, het verdraait. Doet die rij vermoerskin, vast het west versnaait. Ai, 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 waar is er nog vertrouwen? Waar is er nog van de woon? Op haak is er nog
als alles is beroemd. Maar zelfs in de kerken, u zie ze heel de gus. En get het boeten de perken, een schaafel door het kruis. Ai, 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 let die dags ten naaien, let het net begin, let die dags ten paaien, geef wat net uit de kleer. Ja, let die dags ten naaien, let het net begin, let de wanden kraaien, dus die hem op te steen. Ja, let die dags ten naaien, dus die hem op te steen. Ja, let de wanden kraaien, dus die hem op te steen. Nou ja, wat flikt ze me nou? Ja, een hartstikke leuke vrouw, maar ja, dan weet je het wel. Hè? Nou, je te laat thuiskomen, dan... Maar je was in de rij staan. Ze heeft maar gewoon laat gaan. Maar... Het lacht weer al uit en de deur hier weer dicht. En het tikken. Ja, ik weet het vol, het weer wel let. En al is mijn boeten steen. Sas is de mij dit pik ik net. Maar schat, wie was toch in? Ik doe een bijna sect in plezier, maar dat voor mij is toch net oké. Een dichte door vind ik in manier, een handen draait als de zee. Hey, wat flikst om mij nou, let mij een steen in de Rijn. Hey, wat flikst om mij nou, het is koud en ik ben hier nooit. Ik kreeg die nacht maar wie mooi te gaan, maar dat moet is toch net. En nu is toch mij hier boeten steen, op de stoep naast het jeskevet. Ook een meisje nou en dan een glas bier, maar mijn vrienden in het café. Want een dichte door vind ik in manier, de handen draait als de zee. Flex door mij nou, let steen in de Rijn. Hey, wat flex door mij nou, het is koud en ik ben hier nooit. Hey, wat flex door mij nou, let mij een steen in de Rijn. Hey, wat flex door mij nou, kom schat, ik ben daar steen fijn. Du bist net liek als ik, zelfs geef sweet, maar ik vind dat wel oké. Let mij erin, ik weet wel droog wie het. Kom schat, zeg nou net nee. Hey, wat flext om mij nou, let mij een steen in de Rijn. Hey, wat flext om mij nou, het is koud en ik ben hier nooit. Hey, wat flext om mij nou, let mij een steen in de Rijn. Hey, wat flext om mij nou, kom schat, ik ben daar steen fijn. Kom schat, ik ben daar steen fijn. Kom schat, ik ben daar steen fijn. Snijdemiggen, als je de verhellingsjoggen nou op Snijdemon, dan is het van een beetje om 3 uur het Dwarpshoes in Weidem. De cd-presentatie van het Grutfeest. Kijk je vertellen van 3 uur het zit Heidsma en Ban. Bent, dank je wel. Ik wil graag die in, Willem. Tot de volgende keer. Ja, best genoeg. Hartstikke mooi. Bent, dank wel. Ik ga nog een keer naar Pieter de Boer, jongen. Wij zullen nog hier naar een bekend meisje van Hypop. Bad Mood. Ah. Maar wij nemen ze maar de vergadering maar meer zin. Ja, hè? Hoe zou het een beetje zeggen, hè? Nee, maar dat is een mooie Friese vertaling van Bad Mood, toch? Hier, ja. De Frieske vlogger. Ja, en die presenteert hem ik, het hele festival, Eduard. Dus dat is hartstikke leuk. En hij afzien maar de band een hele Friese repertoire.
maak je nieuwe eigen songs. Dank u wel. Alsjeblieft. 22 april, zet in de agenda. Wij gaan er nog wijdwijdig bij stilstaan. Ik moet even... Afkenienke! Er klopt iets net. Kunnen nemen mijn steun en toeverlaat. Gaan wij alle gasten hoor? Zitten we nog gewoon in het café? Dat weet ik niet, maar ik zie. Nou, we zijn op tijd namelijk. Dan klopt het net. Nee, dat klopt net. Nee, doogt net. Nee. Hast koorts. Dank u wel. Ik ben helemaal in de war. Hoe is het met Beppe? Goed, Jet. Mooi meetje hoor? Ja, prachtige medie. Hartstikke mooi. Goed zo. Dit weer Noorderwiel Live. Bedankt voor het zien en hartje. Hoi. Dank u wel.